Goedenavond. Goedenavond. En welkom bij het grote lijsttrekkersdebat vanuit het provinciehuis in Maastricht. Nooit eerder viel er voor u als kiezer zoveel te kiezen. 20 partijen maar liefst doen mee aan de Provinciale Statenverkiezingen aanstaande woensdag. We gaan met de lijsttrekkers in debat natuurlijk over de stikstofcrisis, de energietransitie en de vluchtelingenopvang. Ja, en we debatteren vanavond met de lijsttrekkers van de partijen die 4 jaar geleden zijn gekozen in Provinciale Staten. We stellen ook een aantal nieuwkomers aan u voor. En de debatten die gaan we doen aan de hand van een aantal stellingen. We hebben in totaal 6 stellingen. En per stelling gaan 4 lijsttrekkers met elkaar in debat. Hun standpunten voor het voetlicht brengen. Laten we van start gaan met de eerste stelling. Een huisje kopen of überhaupt een eigen stekje hebben is voor velen een torenhoog probleem. Als er een hoes online komt, dan vliegen er met tientallen vliegen ze erop. Dus aan de slag. Er moet gebouwd worden voor iedereen. Arbeidsmigranten, statushouders, ouderen en jongeren. Het liefst betaalbaar. De enige manier eigenlijk is om mee te doen is rijke ouders hebben of gewoon heel erg veel geluk hebben. Bouwen dus. En daarvoor moet alles wijken. Zoals natuur en landbouwgrond. Dus in plaats van zonneparken, windmolens of distributiecentra moeten er woningen gebouwd worden. Ja, woningbouw boven alles dus. Woonminister De Jonge die was afgelopen week in Weert. Er is een woondeal getekend. Er komen ruim 26.000 woningen op korte termijn erbij in onze provincie. Meneer Satijn van de VVD, u zegt in uw programma: we hebben het lef om weer woningen bij te bouwen die passen bij de wensen van Limburgers en we willen meer maatwerk mogelijk maken. Waarom is dat de afgelopen 4 jaar niet gebeurd? Dat is wel gebeurd, maar in onvoldoende mate. Dus, waar ligt dat aan? Dat ligt ook aan de rol die je als provincie wil pakken erin. We hebben de afgelopen 4 jaar gezien dat met het kwaliteitsimpuls kleine centra we een impuls hebben gegeven aan de woningbouw, aan de gemeente. We zien alleen dat het niet genoeg is. We zien ook te veel mensen nog niet in aanmerking komen. Maar u zat natuurlijk in het bestuur. Had u toch die dwang van De Jonge nodig op dit gebied? Nee, maar er zijn natuurlijk een aantal taken die echt bij de provincie horen. Een aantal taken die bij het Rijk horen. Dus daar moeten we natuurlijk wel met elkaar over eens zijn dat we afspraken hebben in Nederland hoe we dat met elkaar gaan organiseren. Dus wat dat betreft zijn we blij dat de woningdeal er nu is. Maar vinden we het ook als VVD echt belangrijk dat we nu gaan doorbouwen. Doorbouwen in Limburg. Ja, 50+, u zegt betaalbare levensbestendige woningen, huur en koop. Eigenlijk komt het erop neer, mevrouw Fischer, dat u zegt bouwen voor oud als oplossing voor jong. Hoe zit dat? Het is niet zo heel zwart-wit. Het is niet altijd ja of nee, maar in ieder geval het is wel zo dat als de senioren door kunnen schuiven in een levensloopbestendige woning, dat er dan plek komt voor de junioren. Dus dat is eigenlijk een vorm van doorschuiven. Alhoewel, doorschuiven wel in het centrum, graag naar het centrum toe. Want we moeten natuurlijk wel een handje helpen dat ze gewoon groen kan blijven. Je kunt altijd nog de hoogte in. Ja, ik las wel ergens bouwen in groen bij hoge uitzondering in uw programma. U wil dat niet per se afschrijven? Nee, maar dit is de laatste reden dat we dat zouden moeten doen. Als we niet aan het aantal verplichte woningen komen, dan zul je wel moeten. Maar wij vinden wel dat er eigenlijk voldoende plek is om in een stad te bouwen of aan de rand van. Ja. Nu zag ik bij het CDA iets over een E-team, een woonbrigade, iets met BA, allemaal ronkende termen. Wat houdt dat in? Nou, je ziet eigenlijk dat een van de grote problemen waarom de woningmarkt in Limburg nu stil ligt, is omdat gemeentes zeggen, ja, wij hebben gewoon niet de mensen om vergunningen te kunnen verlenen, om plannen vast te kunnen stellen. We krijgen vacatures, krijgen we niet ingevuld. Daarom knelt het zo, bouwen we niet snel genoeg. En wij zeggen, zet een woonbrigade in, inderdaad een soort E-team. Want hier bij de provincie hier is wel heel veel... Ja, waar haal je de mensen vandaan? Want u kunt ze nergens vandaan halen al voor andere functies. Ja, maar hier zitten wel heel veel mensen met heel veel ruimtelijke expertise. En die kunnen gemeentes heel goed ondersteunen. In de provincie? In de provincie. Ik heb met veel wethouders wonen gesproken. Die staan daar echt om te springen om die expertise van de provincie, die met hun meedenken. Maar heeft u daar verkiezingen voor nodig om met dit plan te komen? Want u zat ook in het bestuur natuurlijk. Zeker, maar ik bedoel, er moet nog veel meer gebeuren. Als je kijkt naar de afgelopen periode, je mocht bijvoorbeeld nu niet buiten het bestaand gebied bouwen. Ja, daardoor zorg je dat die woningen die nu gebouwd moeten worden, die woningen van minister De Jonge, ja, die landen alleen maar in de centra. En wij willen juist dat ieder dorp in Limburg een straat erbij kan bouwen, zodat mensen ook in hun eigen woonomgeving kunnen blijven wonen. Ja, dat is ieder straatje, in ieder dorp een straatje erbij, zegt u, dan kom je al een heel eind. Hè? Absoluut. Maar in elk dorp 1 straatje. Hoe wil je dat bereiken? En hoe wil je net de mensen die naar dat dorp moeten,
Hoe wil je die mensen ook net daar krijgen als er eentje hier niet wil? Ja, jammer, dat straatje is vol, je moet naar een volgend straatje toe. Ja, is dat de bedoeling? Ja, mijn ervaring is juist dat heel veel mensen willen in hun eigen woonomgeving blijven wonen. Ook mensen van uw achterban, zou ik zeggen. Maar ook juist heel veel jongere mensen die zeggen... ja, ik wil helemaal niet naar de stad. Ik wil in de kleine kern blijven wonen. En dat ja, dan kijk eens hoeveel mensen of dat al zijn die in het straatje zouden moeten. Dat lukt toch nooit? Nou, dat kan zeker op heel veel plekken. Kijk, mijn eigen gemeente Beek weet ik zo'n aantal plekken aan te wijzen. Heeft de gemeente ook onderzoek gedaan. Maar op dit moment is het provinciaal beleid wat daarop knelt. En de provincie zou daar meer ruimte kunnen geven. Ja, dan moet samen gepraat worden, zeker. Dat klopt. Even naar mevrouw Jette. Ik las uit inbreiding boven uitbreiding. Ja, daar leg zijn we uit. wel voor. Dat betekent dat je kijkt in de contouren, dus wij zijn niet om daar buiten te bouwen, of daar de mogelijkheden zijn om dat te bouwen. En dan hou je nadrukkelijk rekening met lege kantoorgebouwen, lege winkels, dat je die ook kunt verbouwen tot winkels. En je kijkt heel goed van wat voor soort woningen willen we. Ik hoor hier naast me al zeggen, we hebben behoefte aan levensloopbestendige woningen, we hebben behoefte aan goedkope koop voor starters, we hebben misschien wel behoefte aan schakelwoningen met een hofje in het midden waar mensen op een bepaalde manier kunnen samenleven. Dus niet alleen huisje, boompje, beestje. Maar bij u woningen. komen er geen straatjes bij, zoals bij... Nou, heel af en toe, zo strak zijn we niet. Want je hebt heel soms dorpen waar het echt niet anders kan. En dan willen we kijken, maar dan zeggen wij absoluut niet in natuurgebieden. Zeker niet in Natura 2000 gebieden. Maar ik kan me voorstellen dat je maar je soms kruipt een dan weiland natuurlijk wel steeds dichter op tegen die natuurgebieden. Nee, dat hoeft niet. Want soms heb je weiland met raaigras. Daar zou het eventueel komen. In mijn eigen gemeente Venlo zie je Lom, een klein dorp waar mensen echt ook graag willen blijven wonen, inderdaad. Dus zo start zijn we er niet in, maar niet in Natura 2000 gebieden. Meneer Sartijn, hoe denkt u daarover? Nou, ik denk dat we niet de illusie moeten hebben dat we nu ook de luxe hebben om alleen maar beperking te hebben. Ik denk dat we moeten gaan denken in mogelijkheden. Ik hoor dat ook bij het CDA. Is dat we met elkaar moeten gaan bepalen. En dan kan best de provincie een wat strakkere regierol oppakken. Is dat we met die gemeente, met die wethouders gaan kijken wat kan er nu wel. In plaats van iedere keer een beperking te denken. Want ik denk dat we daar onze woningzoekers, onze jonge Limburgers die op zoek zijn naar een eerste woning, echt in teleurstellen. Maar gaat u in eerste instantie liever voor de leegstaande kantoorpanden van mevrouw Jette? Dat is een mogelijkheid. Kijk, voor die uitbreiding in de natuur. Zeker, een van de oplossingen die wij ook zien is als je echt leegstaand vastgoed hebt, wat niet snel een andere bestemming kan krijgen, zou je dat kunnen transformeren naar starterswoningen. Is ja, zeker dat zou kunnen, maar waar moet je beginnen? Nou, begin gewoon bij de bestaande leegstaande kantoorgebouwen. Ga over een gesprek met de eigenaar, ga in gesprek met de wethouders. Zij voelen net zo goed die behoefte als wij die voelen. Maar pak samen de regie. En wat mij betreft kan dat wat strakker vanuit de provinciehuis. Maar toch, als we alleen maar investeren in de bestaande steden, in de lege kantoorgebouwen. Het gaat er juist om dat we juist in de kleine kernen investeren. We komen vanavond nog over het thema leefbaarheid ook te spreken. Zeker. Het is juist belangrijk dat mensen in die kleinere dorpen ook kunnen blijven wonen. Zodat daar niet de supermarkt vertrekt, de huisarts vertrekt, de bus straks niet meer. Helemaal mee. Wacht even, mevrouw Jette. Ook daar kun je binnen de contouren kijken, kun je creatief kijken, kun je andere woonvormen. We willen niet allemaal meer in een gezinssamenstelling wonen. We willen misschien wel weer groepswonen. Volgens mij zijn er dus heel veel mensen die wel nog steeds in een gezin willen. En ik ben wel benieuwd, mevrouw Jette. U zegt alles moet binnen dat bestaande gebied. U begint nu al te zeggen wat niet kan. Laten we eerst kijken wat kan binnen de contouren. Er liggen enorm veel plannen klaar. Trouwens, wij willen ook minimaal 30% sociale huur. Dat vinden we ook een belangrijke. En 0 op de meter. Nog een hele belangrijke. Daar heeft de minister natuurlijk in de woondeal ook afspraken over gemaakt deze week. Ja. Maar als we al beginnen met buiten de contouren, dan zijn we er snel. Dus laten we eerst dat doen, kijken of er voldoende woningen gebouwd kunnen worden waar mensen inderdaad willen wonen. Even een reactie van mevrouw Fischer, u wilde reageren. Ja, ik ben het er heel mee eens. Bovendien, je kunt naar boven, hè. Je kunt ook omhoog bouwen. Het hoeft beslist geen toren van 10. We zagen net in het filmpje een soort skyline van Manhattan. Zitten we daar op te wachten hier in Limburg? Nee, maar je kunt het ook overdrijven. Maar in die dorpjes. In die dorpjes, mevrouw Fischer. Nee, maar je hebt steden, daar kun je omhoog bouwen. En in de dorpen kun je best. Dus die steden die gaan eruit zien als een Amerikaanse stad. En die dorpjes blijven die dorpjes zoals we ze nu kennen. Ook niet helemaal, maar 2 hoog moet je best maar kunnen wonen. Maar die steden hebben hele hoge kantoorgebouwen waar je heel veel wat je daar kwijt kunt. Ja. Maar toch, ik heb echt goed nieuws voor mijn collega's. We doen dat al. We hebben het KLC-beleid. Ja, dat is? De KLC is juist bedoeld om gemeenten te ondersteunen in het aanjagen van de woningbouw. Als er onrendabele toppen op zitten, dan kan de provincie dat ondersteunen. Dat doen we al afgelopen 4 jaar.
25 miljoen. Lia Roefs als gedeputeerde doet dat als geen ander. Dus Maar ja, wat we toch doen, kennelijk veel te weinig. Want we hebben de rapportcijfers erbij gehaald. We scoren weer het laagst als Limburg. Ik heb alleen goed nieuws voor mijn collega's. We doen het al. Hè? En dankzij een amendement van de VVD... wat alle statenleden die hier zijn heeft aangenomen... is dat ook juist bedoeld voor die dorpjes. En zijn we dus met elkaar dus bezig om die woningen voor wat aan te bouwen. Alleen wat mijn collega hier zegt... als we tegen problemen aanlopen... dat er gewoon te weinig denkkracht is bij de gemeentes... vind ik dat een goede suggestie om daar als provincie met elkaar de regie op te pakken. Waar kunnen we dat versterken? Zo'n soort E-team wat het CDA naast heeft. 25 miljoen gaat al naar woningbouw. U moet ook in dat E-team van meneer Teuns gaan. Ja, nee, tegelijkertijd denk ik, we doen het al. Maar we hebben enorm woningtekort. Dat is gewoon een feit. Dus we doen gewoon niet genoeg. En die krachtige regierol pakken en samen met de regio's kijken van... wat is waar en hoe nodig? Waar kunnen we gaan bouwen? Daar zijn we helemaal voor. Mijn woorden. Mevrouw Fischer? Ja, graag. De gemeentelijke agenda 2022. Ik neem aan dat u die gezien hebt. En die zeggen van ja, nou let een beetje op. Want in 2030 hebben we 10.000 woningen over. En wat doen we dan daarmee als het nu al leegstand is? Dus ik denk dat E-team van u... U denkt toch vanuit de krimp. En we moeten Limburg niet meer zien als een krimpprovincie. We moeten Limburg zien als een groeiprovincie. Dus moeten we ook denken... Ik geef alleen maar aan wat in die agenda staat. Ja, en dat niet alleen. Je kunt ook... Wacht even, we elkaar praten allemaal. We moeten van het beeld af dat Limburg een krimpprovincie is. Limburg kan groeien, Limburg gaat groeien. En we moeten bouwen en ook buiten die contouren. En ik hoor mevrouw Jette zeggen... Nee, we moeten het vooral niet in het Natura 2000. Maar ik heb uw programma ook gelezen. U wil ook binnen die kernen wil u vergroenen. Absoluut. En als we meer mensen per vierkante meter gaan stoppen binnen die contouren... Ja, dan wordt het niet groener, dan wordt het grijzer. Wij willen andere woonvormen. Niet alles hoeft een eensgezinswoning te zijn. Kunt u die andere woonvorm, is dat zo'n soort communeachtig iets? Waar moet ik aan denken? Bijvoorbeeld als mensen daar behoefte aan hebben. Je ziet nu ouderen die weer bij elkaar gaan. Maar volgens mij wordt de maatschappij steeds individualistischer. Ja, maar mensen willen wel weinig mensen op te wachten. Ja, klopt. Mensen willen wel zelfstandig eigen keuken, maar willen ook iets gemeenschappelijks. Een gemeenschappelijke tuin, een gemeenschappelijke moestuin, gemeenschappelijke keuken. Dus daar is wel dringend behoefte. Terug naar het studentenhuis, zeg maar, zoals we dat vroeger hadden. Nou ja, weet je, als je als ouderen bent, het werkt meteen tegen eenzaamheid, het sociale aspect. En als mensen dat willen, we moeten wel doen wat mensen willen. U ziet daar meerdere ideeën eigenlijk bij elkaar komen. Meer doelgroepachtig bouwen. Vragen wat mensen willen. Hoe willen ze wonen? Meneer Satijn. Ja, laten we ook weer niet als politie de illusie hebben dat we hier voor de Limburg gaan bepalen wat hij nodig heeft. Waar hij wel behoefte aan heeft. Woningen, maar niet hoe die woning eruit moet zien. Dus laten we gewoon met elkaar ons best doen om die woningbouw te stimuleren. Met elkaar, die wens is gedeeld. Maar laten we ook een beetje afblijven van die Limburg die denkt dat de politiek wel even gaat besluiten wat goed voor hen is. Ja, het hoeft niet, maar we moeten wel besluiten welke woning of er gebouwd worden. Ik zou zeggen, vraaggerecht bouwen. Dus dat is genoeg. Zijn jullie het allemaal eens geworden? Nou, nog niet helemaal. Ik zie een kleine discrepantie hier. Daar blijven we af, wat GroenLinks betreft. Maar goed, de deal door Hugo de Jonge die is natuurlijk getekend. Onder andere door de provincie, waterschap, woningcorporaties en nog veel meer partijen. Of het E-team er komt, dat is even afwachten natuurlijk naar 15 maart. En of we terug het studentenhuis ingaan. Zo is het. Wie weet het weer. Dank, dames en heren, voor het debat. Dank je wel. Goed gedaan. Ja, en ook in de studio is collega Jos van den Broek. Hij is politiek duider voor L1. Hij heeft het debat meegevolgd. Jos, wat viel jou op? Ja, ik moet eigenlijk de partij een paar complimenten geven. Eén, ze hebben zich gehouden aan een verkiezingsprogramma, dus dat is al één. En ze willen allemaal bouwen, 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 wat de minister ook wil. Die 26.500 woningen. Dus dat willen ze allemaal. Ja, en ze hebben allemaal daar een iets andere kijk op. Ik vond de woonbrigade, het E-team van het CDA, vond ik erg een creatief idee. Heeft ook eerlijk tegen mij gezegd, we hebben het niet zelf verzonnen, maar in de rest van het land is het al geprobeerd. Vond ik heel mooi. Ik vond de gedeputeerde Satijn, die voor de VVD-lijsttrekker is, ook heel open dat hij zei, we doen al van alles, maar te weinig heeft het opgeleverd. En let op, opgestroopte mouwen. Ja, precies, dat vind ik ook goed. Heel goed. Mevrouw Fischer, die vind ik natuurlijk heel mooi met bouwen van oud. Is een oplossing voor jong, dus spreek ik mezelf, voel ik me al aangesproken. En GroenLinks heeft het dan over inbreiding in plaats van uitbreiding. Dus het zijn allemaal oplossingen die uiteindelijk tot het doel leiden van meer woningen. De keiharde praktijk is gewoon dat er vorig jaar tot augustus maar 2000 woningen gebouwd zijn in Limburg. Dus we zijn eigenlijk het slechtste jongetje van de klas. De muziek is ten einde. Jos, je minuut is voorbij. Dank je wel voor dit moment. We zien jou later deze uitzending nog terugkomen. En wij gaan verder met de volgende stelling. Die gaat over stikstof, een van de grote thema's deze verkiezingen. Wat zijn we toch trots op onze mooie Limburgse natuur. We hebben toen zo'n bedrijf en dat is dadelijk naar de kloten.
En dan is een uurtje vast dan toch echt iets anders dan een reële toekomst weg laten goezen. Maar de boeren zijn nu de gebeten hond door zwalkend beleid van Den Haag. Het eerlijke verhaal is dat de maatregelen tegen stikstof veel te lang vooruit zijn geschoven. En dus is nu de provincie aan zet. Mogen de boeren blijven? Het is een crisis die het land en ook de politiek tot op het bot verdeelt. De stikstofcrisis natuurlijk. Als drang niet helpt, dan is dwang noodzakelijk. Dat is onze stelling. Meneer Teuns, uw partij, het CDA, verzet zich tegen het kabinetsbeleid van uw CDA. Dat krijg ik in mijn hoofd niet geregeld. Leg eens uit. Nou, we hebben dat vorig jaar is er hier een motie ingediend door het CDA inderdaad. Toen het inmiddels beruchte kaartje van de minister Van der Wal naar buiten kwam. En die was niet alleen door het CDA gesteund, maar ook door de Partij voor de Arbeid, ook door de SP. En waarom? Omdat daar doelstellingen werden opgelegd. Ja, maar uw partij zit in het kabinet. Ja, klopt. Maar de wet zegt nog steeds, dat ging heel erg over 2035. De wet die zegt ook nog steeds 2035. En onze handtekening staat niet onder het coalitieakkoord. En wij kunnen alleen uitvoeren wat mogelijk is. Ja, en u zegt niet voor 2030 geen gedwongen uitkoop. Mevrouw Jette, u begint al rood aan te lopen. Niet alleen uw blouse. Want u zegt eigenlijk dat is in strijd met de wet. Hoe zit dat? In strijd met de wet. Deze stikstofwet is met 100 stemmen voor aangenomen in de Tweede Kamer. 50 tegen, is bijna 2/3 meerderheid. En we moeten gewoon het stikstofprobleem aanpakken. En laten we vooral ook niet vergeten waarom we dit doen. De natuur staat er heel erg slecht bij. Eikenbomen sterven, geen insecten. Dus we hebben een belangrijke reden. Wat wij wel zeggen, en dat wil ik echt heel nadrukkelijk zeggen, is dat wij nu het niet eerlijk vinden dat het hele verhaal bij de agrariërs komt. Dat moet ook bij mobiliteit en ook bij de industrie. Bij de industrie, dus we we zagen deze week ook dat Camelot natuurlijk ook al bezig is met van alles. Dan zegt u, mevrouw Jette, we moeten het met die mensen doen. Maar als je ondertussen zegt, als je niet volgend jaar bij het kruisje hebt getekend, dan gaan we jou onteigenen. Oh nee, volgens mij sla je dan iedere discussie, nee. sla je plat. Nee, dat, nee. Partij voor de Dieren wil reageren. Het allerlaatste is dwang. Het laatste ding in de grens. Maar u sluit het niet uit. Mevrouw Plusquet. Ja, dank u wel. Wat u hier heel duidelijk ziet gebeuren, is dat je het niet kunt overlaten aan partijen die deze brand mede hebben veroorzaakt, zoals het CDA, zoals de VVD. Die kun je dit vuur niet laten blussen. En het is nog een slechter idee om dat vuur te laten blussen, die stikstofcrisis, door partijen die nog extra olie op het vuur gooien. En dan kijkt u naar een overbuurman. Dat zijn wij. En het is wel mooi om te zien dat de partijen het hier over stikstof hebben. Over stikstofverbindingen overigens. Maar wat inderdaad in Den Haag bedacht is. Want u zegt eigenlijk dat sprekelen over een eigen probleem. Stikstof is een verzonnen probleem, is een bureaucratisch probleem. En die natuur gaat helemaal niet zo hard. Meneer Klaassen, in uw programma zag ik de stikstofcrisis is gecreëerd door de Rijksoverheid. Ja. Want hoe bedoelt u dat? Nou ja, we hebben met elkaar bedacht aan modellen dat we aan een bepaald niveau zouden moeten voldoen. En dat is natuurlijk ridicuul. Want onze natuur, nou mag ik even uitpraten, want onze natuur gaat helemaal niet achteruit. We leven in... ik weet niet welk fabeltje u leeft, maar we leven in een delta. En een delta is nu eenmaal een gebied wat leeft bij stikstof. En u wil een sprookje in stand houden, u wil een sprookje creëren. Dat kost een heleboel geld, ten koste van de boeren, ten koste van ondernemen en ten koste van gewoon Nederland. En daar maakt u zich schuldig aan. Het is natuurlijk onderdeel van een breder probleem. Het is al 40 jaar bekend dat we mestoverschot hebben. We produceren hier 3700 miljoen kilo stront van dieren in Nederland of in Limburg per jaar. En dat geeft een heleboel problemen. Niet alleen de stikstof, waardoor nu die woningen van de vorige discussie niet gebruikt krijgen. Maar het levert ook problemen op voor de bodem, waar geen leven meer in zit. Voor het water. Ik laat even uitpraten. Voor de luchtkwaliteit rondom Nederweert, waar al jarenlang die normen niet... Nee, ik zeg die veehouderij, als het niet wordt aangepakt, is het dus onderdeel van een groter probleem. Vandaag is er een rapport naar buiten gekomen dat er bij het stof bij boeren, dat er 144 verschillende spekjes niet allemaal door elkaar. Aan dat landbouwgif wat gebruikt wordt, dat wordt aangetroffen. Wacht, meneer Klaassen. Even mevrouw Plusquet de zin afmaken. Die kan altijd heel lang doorgaan. Nee, het probleem is, we willen niet minder boeren. We willen meer boeren, maar we willen minder vee. We zijn het meest veedichte land ter wereld.
En dat is een groot probleem, wat meer problemen oplevert dan alleen de stikstof. En de EU is een geduld af. En we hebben ook nog de kaderrijlijn. Oké, dan mag nou meneer Teuns. Mevrouw Ploeskij heeft in ieder debat, elk onderwerp heeft u maar 3 zinnen nodig om uiteindelijk elk probleem wat we hebben in Nederland neer te leggen bij de veestapel. En u bent de Partij voor de Dieren. Wij zijn liever de Partij voor de mensen, om het samen met mensen te doen. Leg aan die mensen uit. Wacht even, meneer Teuns. Mevrouw Ploeskij, even meneer Teuns het verhaal. Die landbouwers hebben sinds 1990 ervoor gezorgd dat de stikstofdepositie in Nederland met 45% is afgenomen. Dat is de bijdrage die de landbouw heeft geleverd. En ik hoor mevrouw Jette. in een ander debat, mevrouw Ploeskij. Mevrouw Jette. Nee, daar wil ik graag iets aan toevoegen. In Limburg doen we dat keigoed. Onze GroenLinks-gedeputeerde heeft nu 25 bedrijven vrijwillig uitgekocht. Nee. Dat zit wacht even. Dat is de grootste flauwekul. 150 bedrijven staan op de wachtlijst voor een verkenning of zij dat ook doen. Dus wij doen het keigoed in Limburg. Zeker in vergelijking met Nederland. Meneer Klaassen. Ik wil even aanhaken op dat vrijwillig uitkopen. Hè. Ik zal u vertellen wat er gebeurt. Als ik een boer ben en ik wil boeren. En er worden me allemaal regels in de nek gegooid waar ik aan zou moeten voldoen. En dat probeer ik, maar dat lukt niet. En de regels veranderen. En het wordt nog strenger onder uw beleid. Zou het nog strenger worden? Dan gaan die boeren zeggen, ja weet je wat, zo is het niet meer leuk. Koop me maar uit. Nee. Dat heeft niks met vrijwillig uitkopen te maken. U zegt eigenlijk, dan is er sprake van dwang. Wij staan hier tegenover 2 partijen die het enige waar ze op focussen is het stoppen van boeren. Dat hoort u mij niet zeggen en dat weiger ik pertinent. Wij zijn juist voor boeren. Misschien is het beleefd als u me even laat uitpraten, mevrouw Jette. Maar wij willen graag heel erg focussen op de mensen die wel door willen in Limburg. Wij willen focussen op de blijvers en niet op de stoppers. Want u zegt inderdaad, die gedeputeerde van u die heeft heel hard gewerkt. Met veel pijn en moeite. Na 2 jaar heeft hij 20 handtekeningen bij elkaar. Als we de opgave op uw manier moeten invullen, dan zijn we in 2060 nog niet klaar. We Meneer Teuns, als we het op u moeten doen, zijn we nooit klaar. En dan hebben we even een vraag aan meneer Teuns. U zegt ook, we willen focussen op de blijvers. U heeft daar een bepaalde regeling ook voor in gedachten, in samenspraak met het Rijk. Wat houdt dat in? Wij willen dat er wordt ingezet op een blijversfonds in plaats van op al die stoppersregelingen. Maar hoe verhoudt zich dat tot die stikstofcrisis? Wij willen dat de provincie 25 miljoen steekt in innovaties. En er wordt altijd door mevrouw Ploeskij gezegd, innovaties werken niet. Nou, gisteren is er weer eentje op de lijst gekomen. 77% ammoniakproductie. Nee, en we zien al dat andere provincies, provincies die wel stappen zetten, in Drenthe bijvoorbeeld, die hebben al 55 miljoen aan rijkssubsidie hebben ze al binnengekregen. En omdat Limburg niks doet, hebben wij die stappen nog niet gezet. En wij willen die stappen wel zetten. Heel mooi. Met stikstof dan hebben we het over boeren. Maar stikstof raakt ook hele rare dingen. Bijvoorbeeld, we willen met elkaar, ja, althans wij wilden het niet, maar er waren partijen die wilden die leisure lane. En dat is goed, hè? Want dan gaan mensen fietsen, was het verhaal. En dan gaan mensen de natuur. Wat is de leisure lane, voor de gezondheid. Sorry? Wat is de leisure lane? Ja, dat is een fietspad, een heel duur fietspad, waar ze hier voor de partijen voor gestemd hebben. Nee, ik zal u vertellen waar het hier over gaat. Dat fietspad kan niet. Nee. Dat gaat niet door. Het gaat over stikstof. Het gaat over stikstof. En jullie willen dat fietspad. En dan schieten jullie in jullie eigen voet met jullie stikstofregeltjes. Want dat fietspad kan niet gelegd worden. Dan ben ik ook nog wel. Nou mag mevrouw Ploeskij reageren. Want u werd aangesproken door meneer Teuns. Wat je nu ziet gebeuren, en dat is helaas ook stond de GroenLinks-gedeputeerde achter. Wat je nu ziet gebeuren, is dat er 8 nieuwe megastallen vol varkens in gemeente Peel en Maas worden geplaatst. Op basis aanvraag nadat de pas is gesneuveld. Met die vergunning is gebaseerd op technieken, die innovaties waar de heer Teuns het over heeft, die aantoonbaar niet werken. Die zijn door de rechter van de tafel geveegd. Dus komen 8 nieuwe megastallen bij, terwijl er 1 kilometer verderop met belastinggeld een veehouderij moet halveren. Er gaat een heleboel belasting bij. En wat het grote gevaar is bij dit soort partijen, is dat 4 jaar lang weer alle echte oplossingen geblokkeerd worden, dat die boeren weer een worst wordt voorgehouden. Dat is ook wat er de afgelopen jaren is gebeurd in de regering. Ja, we mogen het best niet met elkaar instemmen, maar we moeten niet staan te liegen. Er is deze week naar buiten gekomen dat de Lelysfeer in de melkveehouderij waar een hele grote opgave ligt. Het gaat om megastallen. Het gaat om 8 megastallen. Stop. Ziet u wat er gebeurt? Nee, we wachten over meneer Klaassen. Die allemaal zeggen, we hebben mevrouw Jette, inclusief, die wilden de stikstof. Meneer Klaassen. Ik was aan het werk. Meneer Klaassen. Willen jullie het er niet over hebben omdat de stikstof staat de boel. Meneer Klaassen. Eerst mevrouw Jette, dan mag u reageren. Ik was aan de beurt. Ik wil nog een punt in de... Mevrouw Jette, en de rest is stil. 2 partijen hebben hier gestemd voor het openhouden van het MAA. Daar hadden we heel veel stikstof mee kunnen reduceren. Daar hadden we 11 miljoen per jaar hadden we boeren mee kunnen helpen met de transformatie. Nee, mevrouw Jette, dus nee, ik mag meneer Teuns, wacht. ook
uitpraten. Dus als u zegt, wij zijn solidair met de boeren, dat zijn wij. En wij zijn voor de boeren, voor de transformatie. Daar willen ze bij helpen. Ja, dat blijkt niet uit uw programma, maar... Ik wil wel even ingaan op het fietspad. Niet allemaal door elkaar praten, want het is niet te volgen voor de kijkers. Ik wil even reageren op dat fietspad van de heer Klaassen. Het is inderdaad... Dat is mijn fietspad niet, dat is echt uw fietspad. verschrikkelijk. Het is echt natuurlijk van de zotte dat wij zoveel varkens, kippen en koeien hebben, dat er niet eens een fietspad meer kan gebeuren. En in Brabant, waar ook het CDA, in het college zit, en de VVD. Een algehele vergunningsstop. Er wordt geen enkele vergunning meer afgegeven. En dat is wat we niet willen. Het ligt niet aan de varkens, het ligt aan die ridicule regels van jullie. Met het CDA. Politieke keuze. En wat wij niet willen is dat Limburg op slot Niet gaat. allemaal, absoluut niet. Niet allemaal door elkaar. Volgens mij zijn de punten gemaakt. Ik denk dat we kunnen concluderen stikstof misschien het thema wordt. Absoluut. Deze verkiezingen. Ja, stikstof bestaat niet, maar het is blijkbaar een thema. Het bestaat niet. Meneer Klaassen nog gesproken. Meneer Klaassen laat zich niet overtuigen. Het was in ieder geval een boeiend debat. Dank deelnemers aan deze stelling. Dank u wel. Ja, collega Jos van den Broek, politiek duider bij L1. Jij hebt het debat meegevolgd. Wat vond je? Ik heb het proberen te volgen. Ik moest een beetje denken aan een gemengkoor wat voor de eerste keer bij elkaar komt in een klein dorpje en waar allerlei mensen vals zingen en sommigen in toon. Dus het was een beetje lastig te volgen. Ik denk, ja, we komen er niet uit met deze partijen op links en op rechts. Ja, de PVV zegt eigenlijk, het is eigenlijk een gecreëerd probleem, een verzonnen probleem, een sprookje. Het CDA neemt het inderdaad heel duidelijk op voor die boeren, dat is een helder verhaal. Ja, en de partijen links die zeggen, ja, we moeten nu doorpakken, want anders zitten we over 5 jaar, 10 jaar nog met de gebakken peren. Praktijk is natuurlijk dat Van der Waal, de minister, heeft gezegd, jongens, jullie krijgen nu de ruimte, je krijgt nu de tijd, los je het niet op. Dan komt er een economische lockdown en dan wordt er geen woning gebouwd, wordt er geen weg gebouwd, geen industrieterrein, daar heb je jezelf mee. Dus de praktijk zal uitwijzen hoe het komt, maar dat heeft ze wel gezegd. Dus ik wens jullie in ieder geval allemaal heel veel succes de komende tijd. Ik ben blij dat ik er niet aan sta. Keurig binnen de minuut, Jos. Dankjewel. Ja, en wij debatteren hier vanavond met de lijsttrekkers van de partijen die op dit moment in Provinciale Staten zitten. Maar er zijn natuurlijk ook nieuwkomers die graag een plekje op het plus hier in het Limburgs parlement willen veroveren. 2 partijen die stellen we vanavond nader aan u voor, de BBB en JA21. Ik ga praten met de lijsttrekker van JA21, Philip Schiens. Meneer Schiens, goedenavond. We kennen u nog niet zo goed. Wat doet u in het dagelijks leven? Ik ben zorgmanager van mijn bedrijf, ook directeur daarvan. En ik ben onlangs vader geworden, dus nu ook papa. Nou, gefeliciteerd. Dank je wel. Ik zag op uw website dat u ook in het vastgoed zit. Ja, klopt. Wat doet u? Ik doe ook zorgvastgoed, dus van tandartspraktijken bijvoorbeeld. Ja. Oké, en wat houdt dat in? Het faciliteren van een tandartspraktijk, van een zorginstelling. Ja. Ja. Sinds wanneer bent u politiek actief? Eigenlijk al wel langer, maar ik ben sinds 2 jaar, sinds de oprichting van JA21, ook achter de schermen actief. En sinds de Provinciale Staten ben ik actief voor de schermen. Ja, maar altijd al gedroomd van een carrière in Provinciale Staten of misschien de landelijke politiek? Eigenlijk helemaal niet. Ik ben een ondernemer en ik ben gedwongen om actief te worden in de politiek. Hoezo gedwongen? Omdat het huidige beleid heel erg slecht gaat. En ik inzie dat er verandering moet komen, want het moet echt anders. En daarom ben ik eigenlijk een soort als vrijwilligerswerk gaan inzetten voor Limburg en voor Nederland. Ja, meteen lijsttrekker geworden van JA21 in Limburg. Is nog wat rumoer aan vooraf gegaan? Want er waren eigenlijk anderen die post ook ambieerden. Ja, dat zie je bij elke partij, dat er mensen zijn die ambities hebben. En ik denk dat wij door een strenge selectieprocedure de juiste keuzes hebben gemaakt. En nu kwam ons best uit de bus. Ja. Een zeer indrukwekkend cv, moet ik zeggen. Ik heb eens gekeken op LinkedIn. U heeft 9 universiteiten op uw cv staan. Klopt, ja. Inclusief Harvard, Oxford, Cambridge, Universiteit Twente, 2 keer de Universiteit van Amsterdam. Ja. We zijn blij met u in Limburg als ik dat zo lees. Dank u wel. Ik ga mijn best doen. Ja, zeer indrukwekkend. Nou, ik ben benieuwd wat dat gaat brengen. Wat is het belangrijkste thema wat u betreft? Het belangrijkste thema is denk ik dat we gaan stemmen over het huidige beleid. En in mijn inzien is dat een referendum over Rutte. Hoe heeft hij gepresteerd en wat gaat Nederland daarvan vinden? Een soort afrekening, zie ik het. U weet wel dat het provinciale verkiezingen zijn, hè? Ja, maar we zien dat ook door heel Nederland. Er zijn natuurlijk landelijke thema's zoals asiel, maar die spelen ook in de provincie. Mensen kunnen zomaar een asielzoekerscentrum in hun achtertuin krijgen. Dus dan is het ook wel degelijk op lokaal niveau. Ja, Theo Bovens, CDA-corrivé, die zei eerder deze week daarover... het is een belediging voor iedereen die voor de provincie Limburg werkt... dat er partijen zijn als de uwe die dit kapen voor landelijk gewin. Nou ja, ik zou het zeker geen landelijk gewin noemen. Ik zou het gewin willen noemen voor de Limburg en voor heel Nederland. Want
wij staan ervoor dat wij vooruitgang willen boeken. En Theo Bovens, die heeft misschien andere... Denk ik, nou ja, dat zou je denken, maar helaas is dat toch niet het geval. En Theo Bovens die zal met de beste wensen zijn beleid willen voeren, maar het resultaat is er niet. En voor jaar 21 staan wij voor andere doeleinden. We willen harder optreden tegen criminaliteit. We willen minder asielzoekers. We willen dat geld besteden aan bijvoorbeeld de hoeveelheid kinderen die op dit moment onder de armoedegrens leven. Dat hebben we vandaag weer in het nieuws gezien. Dat is schrijnend. Dat is niet mijn Nederland en ook niet mijn Limburg. En daar ga ik me voor inzetten. Dank u wel, meneer Schiens, voor de komst naar dit debat. Ja. En wij gaan verder met het debat tussen de lijsttrekkers. Hier is de derde stelling. Eten, drinken, dak boven je hoofd. Een ziekenfonds, dat is tegenwoordig ook heel belangrijk en heel duur. En laten we niet vergeten de energie. Want de thermostaat moet lager om te besparen. Ik kan mijn kinderen niet elke dag meer in bad doen. Veel mensen leven in armoede en zijn aangewezen op bijvoorbeeld de voedselbank. De toeloop van onze klanten is extreem. En niet meer een beetje, maar heel erg veel. Voor de komende jaren heeft de provincie 10 miljoen gereserveerd voor sociale projecten. Momenteel zien we ook steeds meer werkenden die niet meer kunnen rondkomen van het salaris wat ze verdienen. En dat terwijl er genoeg geld zou moeten zijn voor iedereen. Ja, het is het thema dat de Limburgse kiezer het meest bezighoudt. Het blijkt uit onderzoek. De zorgen over geld, historisch hoge inflatie, die torenhoge energieprijzen. Steeds meer Limburgers die niet rond kunnen komen. De provincie moet dus veel meer doen aan armoede. Meneer Wolters van de SP, dat is een beetje uw stokpaardje, hè? Armoede en de aanpak daarvan. 10 miljoen is toch een druppel op een gloeiende plaat? Ja, dat is echt een druppel op de gloeiende plaat. Het is schandalig dat we in 2023 nog steeds armoede hebben in Limburg of überhaupt in Nederland. En vandaag zien we ook weer de berichtgeving dat het alleen maar erger wordt. Mensen kunnen rekeningen niet meer betalen. Het is voor ons als provinciale staten daar een taak om een falend beleid van het Rijk, zeg maar, om dat hier lokaal weer recht te trekken voor de mensen. Ja, meneer Sartijn, ik heb het programma van u er ook op nageslagen. En het woord armoede, armoedebeleid, ik kwam het niet tegen. Wat zegt dat? Dat zegt dat wij enorm tevreden zijn over het sociaal beleid wat we hier de afgelopen 4 jaar gevoerd hebben. Dat hebben we ook als VVD ruimhartig gesteund. 20 miljoen euro in projecten die ook bepaalde oorzaken van armoede ook echt aanpakken. Als we kijken, ook de cijfers, de inflatie wordt ook aangejaagd door de hoge energiekosten. Daar hebben we ook een oplossing voor. Dus de energiearmoede raakt ons ook heel erg. We zien echt dat een hele hoop mensen daar last van hebben. En gelukkig heeft mijn collega Van Gaans ook deze week het besluit genomen om ook kernenergie toe te voegen aan de energiemix. Daar gaan we het later over hebben, maar eigenlijk zegt u, we hebben al genoeg gedaan. We zijn te veel afhankelijk, als het gaat over de energierekening en de inflatie, te veel afhankelijk van regimes waar we liever niet van afhankelijk willen zijn. En dat drijft de prijzen omhoog. Dus we moeten ook in Limburg in de toekomst kiezen voor een veilige manier van energieverlevering aan onze Limburg. Ja, ik vroeg waarom het woord armoede of armoedebeleid niet in uw programma stond. U gaf daar een antwoord op, maar meneer Kunstelaars die draaide eigenlijk meteen zijn hoofd weg. Ja, het is typerend voor de situatie hier in het gouvernement. Volgens mij rond 2015 was het dat we hier in de provincie ook echt starten met actief armoedebeleid. En ook het helpen van bijvoorbeeld de voedselbank. Samen met de SP toen de voedselbank, de kledingbank, Stichting Leergeld. Vanaf dat moment werden die gesteund. En later zelfs met steun van de PVV. Maar er is één partij in dit huis die altijd structureel, als het moeilijk wordt, dat dan toch voor gaat liggen. En dat is de VVD. En dus is ook typerend dat in hun verkiezingsprogramma armoedebestrijding niet voorkomt. En juist dat bij de linkse partijen armoedebestrijding misschien wel de pijn is die het meest gevoeld wordt. Ja, het klopt. Hè, ik denk dat we daar ook wel samen in optrekken. Maar we moeten ook wel benoemen waar het door komt. Hè. En het komt door het falend beleid van de huidige regering. Daar kunnen wij nu in de provincie niks aan doen. Misschien in mei, als wij de Eerste Kamer stemmen, wel. Maar in principe heeft het te maken inderdaad dat we heel duur energie in moeten kopen, omdat we het uit een bepaald land niet willen hebben. Dat komt door het beleid van minister Jette, die ervoor zorgt om maar de groene doelen te behalen, mensen in de afgrond stopt. Maar betrekken dus op Limburg, meneer Klaassen, want u noemt inderdaad al de Eerste Kamer en stem Rutte weg. Op Limburg betekent dat net als stikstof en andere dingen, dat over de schutting wordt gegooid van de provincie. En dan zeggen we ja, dan moeten we wel de helpende hand uitsteken naar de mensen die in die armoede leven. En dat kan wat ons betreft, heeft dat 2 fases, of die eigenlijk tegelijkertijd zouden moeten lopen. De eerste is dat we de mensen die nu in acute armoede leven moeten ondersteunen. Dat kan inderdaad, zoals we zeggen, met voedselbanken, et cetera. We hebben er zelfs ook een motie voor ingediend in deze periode om die energiearmoede helpen op te lossen. Dat is zeker wat we moeten doen, maar dat is niet de oplossing. En we investeren ook in die sociale agenda. We hebben mensen
kansrijk willen laten ontwikkelen in de provincie. Vanaf eigenlijk zelfs voor de geboorte tot en met het overlijden. Dat mensen leren zelf zich te ontwikkelen en de kansen krijgen op de arbeidsmarkt. Dat kan ook helpen. Klaassen. Maar we moeten wel heel duidelijk zijn, het zijn 2 dingen. Korte termijn nu de hand uitsteken. Tweede termijn blijven investeren in die sociale agenda. En ten derde moet gewoon het beleid van de huidige regering anders. Meneer Kunstelaars. Ja, ik hoor meneer Klaas zeggen, laten we focussen op waar wij invloed op hebben in de komende periode vanuit het Limburgs parlement. De zaken die wij kunnen beïnvloeden. En een van die dingen is, als je gaat investeren bijvoorbeeld in een sociale agenda, zodat mensen analfabetisme tegengaan, zodat mensen de voorwaarden die helpen om mensen in de armoede... Nee, ik vertrouw erop dat u ons zult steunen in dit geval. Ja, maar er is ook een partij er is een partij die liefst speculeert met het geld van de Limburger om bijvoorbeeld te investeren in een zonneauto. U heeft miljoenen verloren voor Limburg door in een zonneauto te investeren, in high-tech, speculeren met het geld van de Limburgers. Terwijl we juist willen dat het geïnvesteerd wordt in zaken zoals de sociale agenda, waarin Limburgers geholpen worden. Investeer nou in diegene die het nodig heeft en niet in speculatieve projecten die nergens toe leiden. En dat doen we ook. En dat doen we gelukkig in de sociale agenda. En laat ik heel duidelijk zijn, ook wij vinden het heel belangrijk, en dat hebben we ook samen met de PVV gesteund, dat we moeten beginnen bij één van de oorzaken van armoede. En we zijn het allemaal met elkaar eens, er is geen Limburger in Limburg die armoede toejuicht. Helemaal niemand. En die ook het liefst het morgen wil opgelost hebben. Alleen dat kunnen we niet als provincie. We moeten ook echt kijken naar onze rolzuiverheid. En ik weet het, links trekt het liefst alle thema's hier het huis in, waar we overigens ook helemaal geen geld voor hebben. We hebben het hier over belastinggeld van de Limburger. Daar moeten we slimme keuzes maken. Die keuzes maken we in de zorg, die keuzes maken we in de bibliotheek. Die keuzes maken we in de bibliotheken door analfabetisme aan te pakken. Wat een belangrijke oorzaak is voor mensen die zich niet meer thuis voelen in regelingen bij de overheid. En laten we hier nu niet een of ander schisma beginnen over geldverspilling aan innovatieve auto's. Dus dat hebben we allemaal zelf goedgekeurd. Ja. Weet je, u kunt ons aan onze zijde als kader sociaal beleid hebben we gewoon voorgestemd. Ja. Ik hoor meneer Stijn zeggen dat we hele scherpe keuzes hebben gemaakt. Dat hebben VVD met PVV aan het begin van de vorige periode ook gedaan door die sociale agenda te halveren qua bedrag. Dus dat we alleen maar minder kunnen doen. Dat is ook een hele scherpe keuze. Wij zeggen de komende periode verhogen we dat bedrag gewoon weer, omdat we zien dat de noodzaak er gewoon is. Nee, maar ik mag wel over dit reageren. Nee, maar het is geen sinecure. Want de problemen worden wel gezien. Ondertussen halveren we het budget ervoor en zeggen we zijn met z'n allen hartstikke goed bezig. Terwijl als je hier het Marmeren Paleis uitloopt, zie je dat mensen een hoge energierekening hebben, keuzes moeten maken en geen gezonde boodschappen kunnen doen. Meneer Klaas, u heeft het budget gehalveerd. Nee, we hebben het effectiever ingezet, want er ging een heleboel van het... Ik moet dan wel lachen, maar er ging een heleboel van het budget om maar dingen te weten in plaats van dingen te doen. Maar dat is toch belangrijk? En wat we gekeerd hebben is, oké, we weten nu genoeg, maar laten we nu eens eindelijk de mensen echt gaan helpen. En ik denk dat veel die onderzoeken die hebben heel veel opgeleverd. Kansrijk van Start werd aangehaald. Dus het schoolontbijt levert heel veel op. Helemaal met u eens. Maar daar hebben we wel onderzoek voor nodig, meneer Klaassen. Ja, maar dat werd dus als we zeggen, we geven daar geen geld meer aan uit, komen die onderzoeken niet, komt er ook niks van de grond af. Nee, maar die onderzoeken zijn er en mensen hadden het op dat moment gewoon echt nodig. En dat is waar maar u zegt eigenlijk, we hebben die onderzoeken gedaan. Meneer Sartijn zie ik ook knikken, dat budget was gehalveerd. Want we hebben de informatie, toch, meneer Sartijn? De armoede neemt volgend jaar fors toe, zegt het Centraal Planbureau. Laat u de mensen dan in hun hempie staan? Zeker niet, maar we moeten wel zuiver zijn in de rol die wij als provincie hier te spelen. En hoe ziet die er in we kunnen natuurlijk voor Rijk gaan spelen, dat geld hebben we niet. We kunnen voor gemeenten gaan spelen, we kunnen enorm voor de voeten gaan lopen. Ja, maar helemaal niets doen. Wat we wel mogen doen, daar zijn we echt een voorstander van, is dat we gewoon het sociaal beleid zoals we dat nu al doen, waar ik de heren overigens niet over heb gehoord bij de begrotingsbehandeling, want toen was het nog allemaal prima, maar nu zijn er verkiezingen, nu vindt het niet meer goed. Maar los daarvan, wij zijn gewoon voorstander van de voortzetting van het sociaal beleid. Maar als ik een hand uitreik aan jullie allemaal, zou het dan niet een optie zijn dat de provincie, want we hadden het net over het alfa-team of het A-team, het E-team met bouwen, dat je een soort alfa- of een B-team hier in het provinciehuis opzet, die samen dan met de gemeentes gaat kijken hoe ze binnen de gemeenschappelijke regelingen, in de uitvoeringsagenda van die sociale agenda, in de gemeentes, dat we hier samen met hun het in bredere zin aanpakken in plaats van elke... Ik zou voorstellen, waarom is dat een slecht plan? Ik hoor nee. Manier doen. Ik hoor nee, want het meneer Sartijn, meneer Kunstelaars mag reageren. Het hele eerlijke antwoord is dat de partijen die echt sociaal betrokken zijn, die partijen die echt sociaal beleid willen voeren hier in de provincie, dat je die de kans moet geven om dit beleid op te stellen. En niet de partijen die alles halveren bij de eerste kans die ze krijgen. Of zoals de heer Sartijn helemaal geen armoedebeleid willen gaan doen de komende periode. Het grappige is ook dat ik...
het grappige en het wrange is ook dat ik meneer Satijn hoor zeggen van we hebben helemaal geen geld om daar nog meer in te investeren. Maar tegelijkertijd trekt meneer Satijn wel de portemonnee om een vliegveld open te houden voor honderden miljoenen euro's. Die ook aan de mensen besteed kan worden. Maar zonder dat vliegveld zaten er nog meer mensen in armoede omdat ze geen baan meer hadden. Nee. Dus, en daar gedijt u bij. U gedijt bij uw mensen die geen geld hebben zodat ze denken we stemmen door SP. Maar ondertussen helpt u ze in de armoede. Dat zien we in Heerlen gebeuren. Dat zien we in al die steden gebeuren waar de SP zit. En dat meneer Klaas is Even meneer Satijn laten reageren. Ja, meneer ik wil er wel Wolters. op inhaken, want het is echt een schoffering van mensen die weinig te besteden hebben door te zeggen SP wil meer arme mensen, want dan gaan die wel op ze stemmen. Hè? Dat is wat er gebeurt. Want als u de zegt, realiteit is anders, meneer Klaas. Anders hadden wij nu al hadden. 47 zetels gehad in Limburg. Zoveel armoede is er inmiddels. Ja, dat zijn allemaal mooie praatjes. Mensen hebben de politiek nodig. En u maakt keuzes om dat niet te doen. Nee, dat is wat Meneer SP altijd Satijn. doet. Eén wat ik erop te zeggen heb is dat de werknemers die ik afgelopen maandag gesproken heb op het MA bijzonder teleurgesteld zijn in de houding van de Partij van de Arbeid en de SP als het gaat om hun baan. Ja, en terecht. En dat snap ik. Maar armoede is dus wel het thema dat de mensen het meeste bezighoudt. U zegt wij moeten wel blijven bij onze provinciale taken. U zegt dat is veel te weinig, moet veel meer gebeuren. U zegt betrek de gemeentes erbij. Ja, ik denk dat de provincie de rol heeft om juist die dingen bij elkaar te brengen. En niet om daar maar geld naartoe te sturen. En is er behoefte vanuit de gemeente? Want u bent ook fractievoorzitter natuurlijk in uw gemeente Landgraaf. Nou, ik denk dat er behoefte is aan wat meer afstemming en samenwerking en de middelen op de juiste manier inzetten over de hele provincie. We zijn zo'n klein, Nederland is zo'n klein vlekje op de wereldkaart en Limburg is er een nog kleiner vlekje in. En als die al niet met elkaar kunnen samenwerken, dus volgens mij moet je het entameren en moet je dat zorgen dat dat goed van start komt. Want de enigen die er baat bij hebben zijn de mensen die echt in armoede leven. En dat gekibbel hierover, waar het over komt of wat dan ook, gaat niemand helpen. Maar als je, die middelen verspreid over de hele provincie moet inzetten, moet je ze wel ook ter beschikking stellen. Ja. En dat is het eerste wat we straks moeten doen op 16 maart. Als wij niet investeren in Limburg, dat betekent dus ook investeren in bedrijven. Dat zullen we toch echt moeten doen. Ja. Zeker. Dat betekent rendabele bedrijven. En dat levert ook wel geld op waarmee we dingen kunnen doen die jullie zo leuk vinden. Laatste woord is voor meneer Satijn. Ik ben dus echt zorgen te maken als SP gaat bepalen wat rendabele bedrijven zijn, al dan niet. De ondernemers kunnen het echt wel prima zelf. Maar ik wil de heer Klaassen recht doen. Kort uw punt, want we zijn bijna op de tijd heen. En ik wil hem graag vragen, wat bedoelt u dan precies met dat team? Wat gaan ze dan precies doen? Nou, dat je een groep ambtenaren hebt onder aanvoering van een gedeputeerde die in gesprek gaat met die wethouders in de gemeente. Laten we met de mensen in gesprek gaan en niet weer met een team ambtenaren. Je kunt met mensen in gesprek gaan, maar uiteindelijk is de uitvoeringsinstantie de dingen die we geregeld hebben in die gemeenschappelijke regelingen. Allerlaatste reactie van meneer Kunstelaars en dan... Als je niet met de mensen samen die pijn voelen van die armoede, als je niet samen met hen tot die oplossingen wil komen, maar alleen ambtelijk een oplossing wil bedenken, dan gaat het altijd mis. Ja. Ga naar de mensen toe, ga samen met hen die oplossing zoeken en pas dan kun je die vinden. Dan maar een voorbeeld. Heren, dank. Geef u maar een voorbeeld dat u met uw mensen dan regelt voor het debat. wat in de gemeente of in de provincie dan uitgevoerd wordt. Heeft u niet. We zijn door de tijd heen wat betreft dit debat. Het is een innoverend debat en een interessante discussie die we zo dadelijk na de uitzending aan het buffet gaan voortzetten. Dank voor dit moment in ieder geval. Ik nodig collega Jos van den Broek weer uit bij mij aan de desk om zijn licht te laten schijnen op wat hier net gebeurde. Interessante discussie. Joh. Interessante discussie, die had ik wel verwacht. Ik had natuurlijk toch niet verwacht van de VVD-lijsttrekker dat het woord armoede of armoedebeleid niet in het programma stond. PVV zit er een beetje tussenin. Iedereen wilde wat aan doen, dat is natuurlijk mooi. Het hoort bij de sociale agenda. Ja, 10 miljoen is eigenlijk peanuts, dat zei u, hè. Ik heb begrepen, ik heb me laatst eens in die begroting van die provincie bekeken dat we ongeveer 1 miljard in kas hebben. Dat heet dan ongeveer een reserve. Dat is 1000 miljoen, dat is ongeveer 1000 euro per inwoner. Dus ja, het is een politieke keuze uiteindelijk om daar wat mee te doen. Het is aan jullie dadelijk om daar een keuze in te maken. Goed Jos, dankjewel. En nogmaals dank voor het debat. Wij gaan verder met de volgende stelling. Je kunt je eigen energie opwekken. Het is nog gezond ook. Maar dit hou je niet vol. Een zonnepaneel op je dak leggen of een windmolen in je tuin. Het is niet genoeg voor de toekomst. De zonnepanelen doen het niet en de batterij is inmiddels ook leeg. We hebben steeds meer energie nodig. Maar dan wel op een duurzame manier. Er is altijd veel protest tegen geweest. Maar zou kernenergie in Limburg misschien de oplossing zijn? En dan krijg je dus inderdaad beslissingen die heel moeilijk aan de burgers zijn uit te leggen. Of blijft dit het alternatief? Ja,
Ja, de opgaven op het gebied van de energietransitie die zijn enorm. Meneer Driessen, Forum voor Democratie, in uw programma staat: de provincie moet zich verzetten tegen de onhaalbare en onbetaalbare energietransitie. Maar er zijn natuurlijk afspraken over gemaakt in dat klimaatakkoord. Vanwaar dat verzet? Nou, het wordt denk ik voor iedereen en ook voor heel Nederland en ook hier voor heel Limburg is tijd dat we wakker worden uit deze vervelende koortsdroom van klimaathysterie. We merken daar nu allemaal de lasten van. De energierekening is torenhoog. Het net is overbelast. Mensen die zonnepanelen plaatsen kunnen ze niet meer terugleveren. We hebben protesten bij windmolens. Mensen zijn het beu. Het is klaar met al die klimaatgekte. Mensen dragen het niet meer. De draagkracht is op en het is niet haalbaar. En het is verschrikkelijk duur. Klimaatgekte. Mevrouw Jenniskes. Ja, kijk, je kunt het probleem wel ontkennen, maar daar help je Limburgers niet mee verder. Het punt is dat we te weinig schone opgewekte energie hebben. Het punt is dat ons elektriciteitsnet overbelast is. Dat kun je wel ontkennen en dan kan je dat hysterie noemen of wat dan ook. Je kunt ook gaan werken aan de oplossingen. Wat mij betreft en wat D66 betreft, is dat precies wat we nu gaan doen. En hoe ziet u dat voor zich? Hoe wil u het oplossen? Ja, er zijn 3 problemen hier. Hè. Allereerst gewoon op de korte termijn kijken waar we zoveel mogelijk zon en wind op kunnen wekken. Schone energie, zodat we niet afhankelijk zijn van Rusland en andere vreemde regimes. Daarnaast heb je het probleem van ons elektriciteitsnet. Dat moet verzwaard. Daarvoor moeten we ook het stikstofprobleem oplossen. En dan tot slot heb je nog kernenergie. Die zit ook in deze stelling. Laat ik die ook meteen pakken. D66 is een partij die vooruit kijkt. En dat betekent, toen ik hier in huis kwam, vroeg ik me af wat er de afgelopen 10 jaar gebeurd was met de energie. Want we hadden geen stap verder gezet. Als het nodig is en als het veilig kan, is het goed om nu te onderzoeken wat er mogelijk is, zodat we over 12 jaar niet de volgende generatie politici staat en denkt: wat hebben jullie toen gedaan? Ik ben blij om te horen dat kernenergie in ieder geval een van de weinige dingen op de wereld is die niet meer worden uitgesloten door D66. Ja. Ja, ik wil even. Meneer Driessen. Het eerste deel van het verhaal is natuurlijk complete waanzin. De rapporten stapelen zich langzaam op van zaken die onhaalbaar zijn. Dat elektriciteitsnet, ja, dat is overbelast omdat al die piekstromen van zonnepanelen die veel leveren overdag en die 's nachts helemaal niets leveren. Het punt is een klein beetje dat met kernenergie minstens nog 17 keer zo erg is. Dus moet je nu het net ook verzwaren. En het gevolg van de import, u heeft het over de import van energie. Hè, dat is onder andere wat we verstoken. Dat hebben we ook gewoon in Nederland. Dat kan gewoon via Nederland. Ik ben het wel met u eens. Dat is misschien een plek waar we elkaar kunnen vinden. En ik denk ook en ik hoop dat we daar de komende jaren heel hard aan gaan werken. Dat we kunnen zorgen voor kernenergie in Limburg. Want dat is goed voor de innovatie en dat is goed voor onze energie. Daar bent u voor als Forum voor Democratie. Meneer Wolters, kernenergie in Limburg is in ieder geval een stap dichterbij gekomen. Er is een alliantie opgericht. De provincie gaat locaties onderzoeken voor mogelijk kleine kerncentrales. Wat vindt u daarvan? Ja, dat is allemaal voor de lange termijn. We hebben afgelopen week ook bijvoorbeeld met de maakindustrie in Limburg gesproken. En we spreken elke dag met mensen aan de deur over de problemen die ze hebben met energie. En dat is allemaal veel te laat en veel te duur. Wat moet er dan gebeuren? We hebben vandaag ons energiemanifest voor Limburg gelanceerd. Daar stellen we een aantal dingen voor. Bijvoorbeeld zonnepanelen op elk dak vanuit de provincie geregeld. Het energienet, in plaats van dat we dat meteen gaan verzwaren. Vanuit de provincie op ieder dak zonnepanelen? Ja. Oké. En in plaats van dat we het net nou in één keer moeten verzwaren, kun je ook hele slimme oplossingen verzinnen. Zoals batterijen in de buurt waar veel opgewekt of veel verbruikt wordt. Dus kernenergie duurt te lang voor de mensen die nu energiebehoefte hebben. En met datzelfde geld kunnen we nu al slagen maken. We hadden het net natuurlijk over armoede. Die buurtbatterijen die zijn totaal niet te betalen. Hoe ziet u dat voor zich? Ja, goed, we hebben in ons manifest ook staan dat we graag weer een Limburgse energiemaatschappij willen. Zoals we die eerst ook al hadden in de vorm van de PLEM. Vanuit daar kun je die investeringen doen om die batterijen neer te zetten, waar de samenleving gebruik van kan maken. Meneer Teuns, op ieder dak zonnepanelen door heel Limburg, door de provincie betaald? Door de overheid ook nog. En betaald en ook gelegd zeker. Goed plan? Volgens mij, als we de afgelopen decennia iets hebben geleerd, is dat het maakbaarheidsdenken wel failliet is. En dat uiteindelijk mensen het vooral ook zelf moeten doen. Maar het gaat hier de hele tijd over hoe we energie op moeten wekken. Maar de duurzaamste energie is natuurlijk energie die je niet gebruikt. En daarom hebben we ook als CDA gezegd, je moet investeren in een isolatieoffensief. Je moet mensen helpen om in een woning te investeren. Nou, gelukkig vinden andere partijen in het huis dat ook. We hebben gezegd, intensiveer dat nog een keer met 50 miljoen euro om mensen te helpen. Doe dat ook voor de sociale woningen. Ja, natuurlijk zul je ook energie duurzaam op moeten wekken. En dan geven wij de voorkeur aan zonnepanelen op de bebouwde omgeving. Niet door de overheid gelegd overigens, want ik denk niet dat dat een succes wordt. Ik denk dat de mensen moeten stimuleren om het uiteindelijk te kunnen doen met een regeling. De meeste mensen kunnen het helemaal niet betalen. Met een regeling zoals duurzaam thuis kan iedereen dat wel betalen. En dan hou je toch een klein deel over van energie. Wat we uiteindelijk op een andere manier op zullen moeten wekken. Afgelopen periode. Laat je maar even uitpraten, of niet? Ja, dat zou wel netjes zijn. Maar dan houden we een klein deel over.
En dan heb ik toch liever een kleine kernreactor op een veilige plek in overheidshanden dan dat we het hele heuvelland volbouwen met windmolens en zonnepanelen. Daar ben ik eerlijk in. Maar een kernreactor in overheidshanden kost heel veel geld. Dat wilt u wel uitgeven. En de gewone man en vrouw die al misschien wel 2 banen heeft op dit moment en zijn rekening niet kan betalen, die moet alsnog een lening pakken. Meneer Wolters, we kunnen als overheid niet eens een fatsoenlijk ICT-project uitvoeren. Laat staan dat we heel Limburg moeten gaan volleggen met zonnepanelen. Het wordt een ramp. Laat het over aan de mensen die dat goed kunnen. Ik kan u een heel makkelijk voorbeeld geven, meneer Teuns. Het kabinet, waar het CDA ook in zit, heeft dit jaar, afgelopen jaar, 23,5 miljard euro gereserveerd voor het energieplafond. Als Limburg daar zijn deel voor krijgt, voor onze 1,1 miljoen inwoners, dan kunnen we daar in 1 jaar, met 1 jaar energieplafond ons deel, kunnen we allemaal die zonnepanelen al betalen. Laat staan wat we over 10 jaar kunnen wel bereiken. betalen, maar niet leggen, want u vergeet, we hebben de handjes gewoon helemaal niet. En TenneT zegt nu al zelf, als wij al onze ambities waar moeten gaan maken op dat stroomnet, dan moet het ongeveer keer 7 verzwaard worden. Nou, we hebben nu een opgave voor de komende 10 jaar om het te verdubbelen. Daar hebben we de handjes al niet voor. Dus ik vind het een mooi plan. Het zou mooi zijn als het werkt, maar ik denk dat het Mevrouw een Jenniskens. Ik constateer dat we eigenlijk er meer problemen bij hebben gekregen dan oplossingen. En ik denk toch dat het wel even goed is om te benoemen. In uw manifest mis ik bijvoorbeeld windenergie. Wat mij betreft, wat D66 betreft, is nu het moment wel aangebroken om niet alleen de problemen te benoemen of een hiërarchie te maken van dit eerst, dat eerst. We zullen alles moeten doen. Het is niet meer alleen zon op dak. We moeten ook werken aan die windturbines. En dan liefst op zo'n manier dat de dorpen daar bijvoorbeeld de winst uit kunnen halen om hun kleine kernen leefbaar te houden en hun voorzieningen in stand. Ik hoor hier iedereen maar dingen roepen van liever dit niet, liever dat niet. Maar die mogelijkheden die zijn volgens mij hartstikke uitgeput. Dus volgens mij gaat het er nu om dat we ze allemaal doen en niks meer uitsluiten. We moeten het vooral samen doen met mensen. En als u het even over corporaties... Ja, we hadden 4 jaar geleden al een hele mooie foto in het verkiezingsprogramma staan van zo'n corporatie in de gemeente Leudal. Ja, dat zijn de goede voorbeelden. En als dat soort dingen met draagvlak in de omgeving, dan zijn we daar helemaal voor. Maar dat is iets anders dan het hele heuvelland volzetten met windmolens en zonnepanelen op goede landbouwgrond. Van Forum, windmolens. Ja, waar gaan we ze zetten? Ja, ik hoor hier 3 partijen die zeggen we gaan het met windmolens en met zonnepanelen doen. En ik hoor het woord draagkracht vallen. Daar is voor die windmolens absoluut geen draagkracht. Overal waar we ze gaan neerzetten stuiten op problemen. 37,5% van de Limburgers is het er overigens mee eens dat er meer windmolens moeten komen in Limburg. Blijkt uit onderzoek van Kieskompas. Een ruime minderheid dus, die überhaupt ruim windmolens 1/3 in ieder geval. En vooral als het in hun achtertuin staat. Vervolgens hoor ik de optie zonne-energie. Nou, dat is een keuze voor een mega onbetrouwbare vorm van energie. Want die gebruiken we niet overdag. We willen 's avonds graag onze stroom. Ja. En daarvoor hebben we enorm veel batterijen nodig. Nou, dat is A, verschrikkelijk duur. B, verschrikkelijk vervuilend. Wordt onder erbarmelijke omstandigheden uit Afrika gehaald. En hoe gaan we die klimaatdoelen dan halen, meneer Dries? Ja, die klimaatdoelen, wij hebben in Nederland hebben we de schoonste kolencentrales die ergens maar staan. In Nederland hebben we ook een enorme gasbel zitten, wat ook in Duitsland wordt gepromoot als een schone vorm van energie. Want die willen ook overstappen van hun bruinkool op die gascentrales, omdat het gewoon een stuk schoner is. Dat ligt een beetje problematisch, hè? Die gaskraan in Groningen die we opendraaien. Ja. Wij hebben gepleit, compenseer iedereen daar. Ook landelijk hebben wij gepleit, compenseer iedereen daar. En zorg dat het goed geregeld wordt. Dat kan namelijk voor het geld. Heeft u pas naar de televisie gekeken, naar de presentatie van dat rapport, of niet? Nee. Nou, ik zal u nog eenvoudiger vertellen. Heeft u er naar gekeken? We staan hier in de provincie waar de zwaarste aardbevingen in Nederland hebben plaatsgevonden. Ja, dan zou juist u toch moeten weten wat die mensen daar uiteindelijk voor onrecht wordt aangedaan, meneer Driessen. Verschrikkelijk, maar dat is niet mijn partij die bij die afhandeling al die fouten heeft gemaakt. En daar staan wij ook voor. Maar u wil de mensen nog dieper de afgrond injagen. Tegelijkertijd is het natuurlijk heel erg wrang, hè? Want meneer Dries heeft wel het historisch besef van wat er hier is gebeurd en dat het in Groningen ook vreselijk is. En tegelijkertijd zegt hij van ja, we gaan daar gewoon door. En als die mensen hun huis instorten, dan is dat pech voor hun en dan betalen we ze wel een boete. Zodat we hier op een ouderwetse manier door kunnen gaan met onze samenleving. Daarmee doe je ook de Limburgers tekort die een hoge energierekening hebben. Want als die allemaal zonnepanelen op hun dak hebben, dan gaat die energierekening direct omlaag en hoeven ze nergens op te wachten. Nou, meneer Wolters, de schaal van Richter is een logaritmische schaal. Dus dat wordt intens veel erger naarmate je hoger gaat. De aardbeving in Limburg staat echt wel een stuk hoger dan die in Groningen. Dat is heel vervelend. Dat ontkennen wij ook niet, dat het heel vervelend is. Heel vervelend. Dat zijn lastige dingen en dat moet goed opgelost worden. Dat is de laatste jaren niet gebeurd. Wij zeggen, zorg dat iedereen sowieso schadeloos wordt gesteld. Zorg ook dat die mensen andere opties krijgen en dat die ruim gecompenseerd worden. En dan kunnen we ook voor heel Nederland zorgen dat er goedkope energie is. Want als iedereen deze winter in de kou zit, willen wij nooit meer. Nee, dus u zegt eigenlijk, gebruik dat geld voor de mensen in Groningen als een soort schadevrijstelling als er iets gebeurt. U zegt isolatieoffensief. U wordt het hier volgens mij allemaal niet eens.
Nou, ik zei nog, de duurzaamste energie is de energie die je niet gebruikt uiteindelijk. En daar moeten we veel meer op inzetten. En dan blijft er natuurlijk een deel over. En volgens mij moeten we vooral inzetten op zonnepanelen in de bebouwde omgeving. Meervoudig ruimtegebruik op daken, op parkeerplaatsen. En moeten we vooral niet ook uiteindelijk, want dat lees ik ook in het verkiezingsprogramma van D66. Daar staat in, ja, landbouwgrond die we niet meer gebruiken, die kunnen we voor zonne-energie gebruiken. Desnoods harde keuzes maken. Ja, maar volgens mij is de gronddruk in Limburg zo hoog. Er is geen landbouwgrond die we niet gebruiken. We hebben elke centimeter grond hebben we gewoon keihard nodig. Dus we moeten vooral niet op dat soort oplossingen inzetten. Dat vind ik Nou ja, sorry, maar daar wil ik wel... Het CDA overweegt om samen te werken met Forum. Forum wil de gasbel van Groningen gaan gebruiken om hier in Limburg te zorgen dat er geen windmolens gebouwd worden. U zegt net uitsluiten, dat doet D66. Laat ik dan even een polariserende uitspraak in uw richting doen. Het gaat er uiteindelijk wel om dat je keuzes maakt. En laten we dan niet op de vierkante millimeter kijken naar waar precies wel. Als er boeren zijn die dat een reëel verdienmodel vinden in hun business, en die zijn er in Limburg ook, dan is dat een optie. Want de andere opties hebben we niet meer. Want u benoemt net ook, niet in het Heuvelland, niet op de landbouwgrond. Daar redden we het niet mee. En dan wordt het wel echt tijd om fundamentele keuzes te maken. En niet alleen de makkelijke. U zegt hier, hè, wij maken keuzes, wij maken ook keuzes. En als ik hier mijn buurman hoor praten, dan wordt het zeker niet waarschijnlijker dat wij met hem graag samenwerken. Maar wij maken die keuzes graag na de verkiezingen. En wat u doet, u trekt voor de verkiezingen een dikke vette cirkel om het eigen gelijk. En iedereen die daar niet binnen past... Heel kort nog. Ik wil even reageren op deze. Het debat ging namelijk, en ik vind het zonde wat hier gebeurt voor de verkiezingen, dat die tegenstellingen worden gezocht in plaats van die overeenkomst. Want het debat ging over kernenergie. Ik denk dat de meeste partijen zich hier vinden in kernenergie. We hadden elkaar ook de hand kunnen reiken en zeggen, daar gaan we met z'n allen de schouders onder zetten. En daar gaan we aan bouwen en dan helpen we Limburg vooruit. We gaan een punt zetten. Dank u wel. We gaan een punt zetten. We zijn door de tijd voor deze stelling heen. We moeten echt dadelijk aan de bar hier verder over discussiëren. Ik snap dat het een heikel thema is en dat u graag nog iets wilt zeggen. Ja, maar we moeten door. Dank voor dit debat. We gaan collega Jos van der Broek er even bij roepen. Jos. De minuut van Jos. Ja, Jos, je hebt het debat gekeken, gevolgd. Wat vond je ervan? Ja, ik was toch wel een beetje verbaasd. Ik denk, we gaan het hebben over kernenergie. En ik heb 10 minuten mensen horen praten over zonne-energie en windenergie. Ik denk, waar hebben we het over? Hebben wij de stelling verkeerd geformuleerd of hebben de politici het niet goed... Energie in zijn algemeen. Ja, precies. Nou goed, ik vond dat meneer Dries had natuurlijk wel een hele grappige opmerking over dat gas uit Groningen. Wat natuurlijk gewoon absoluut onmogelijk is. Want daar wordt gestopt met de gaswinning. Kernenergie, waar het om gaat, voel ik wel dat er 3 van de 4 partijen zeggen, we moeten het open houden. We moeten het open houden. Want zonne- en windenergie zijn te wisselvallig, te wispelturig. We kunnen het nog niet opslaan. Dus het is een probleem voor de toekomst. Dus ik merk wel dat heel langzaam die beweging ontstaat, dat er toch wat mensen wat positiever zijn over kernenergie. Behalve uiteraard de SP. En dat moet ook zo blijven. Dankjewel, Jos. We zien jou later deze uitzending weer terug. Ja, we debatteren dus met de lijsttrekkers van de partijen die op dit moment in Provinciale Staten zitten. Maar er zijn ook nieuwkomers, bijvoorbeeld de Boer-Burgerbeweging. Ik ga praten met de lijsttrekking van de Boer-Burgerbeweging Limburg, Annetje Schoolmeesters. Mevrouw Schoolmeesters, leuk dat u er bent. U heeft de kandidaat gedeputeerde, Leon Vaassen, meegenomen. Heeft u er zoveel vertrouwen in dat het goed gaat komen, die verkiezingen? Ja, daar hebben we alle vertrouwen in. Ja. Dus maar meteen de gedeputeerde voorgesteld? Ja, wij staan voor transparantie. Doen wat we zeggen, zeggen wat we doen. En er hoort ook bij een kandidaat gedeputeerde presenteren. Ja, dan kiezen we wel waar die aan toe is. En wat gaat meneer Vaassen dan doen? Die gaat verbinden. Die gaat voor ons een bestuurlijke rol innemen. Die gaat de verbinding brengen tussen de burger en tussen de boer. Tussen de stad en het platteland. En heel belangrijk, tussen Limburg en Den Haag. Ja, u zegt hij gaat zorgen voor verbinding. Uw partij wil zorgen voor verbinding. Maar ik dacht dat uw partij juist, dat zit ook al in de naam, voor de boeren gaat. Nou, in onze naam zit vooral ook beweging. En naast de boeren zitten er ook de burgers in. En we hebben meer base, hoor, waar we voor staan. Die burger, meer woningen in de steden, in de dorpen, met groen. De B staat ook voor bedrijfsleven. Minder regels. In ons verkiezingsprogramma staat, voor elke regel die erbij komt, zou er ook een regel weg moeten gaan. Welke moet dan weg? Vergunningentrajecten, dat is een heikel punt voor ons, hoor. We willen graag dat dat integraal wordt aangepakt op locatie. Maar u wil vergunningentrajecten afschaffen? Nou, dat zeg ik niet. We zeggen alleen dat die integraal op locatie binnen een afgebakende termijn moet plaatsvinden. Maar ik wil nog even op de derde B komen. Zeker. Want die zit echt ook in onze naam. Dat zijn dus die boeren. We willen echt concreet perspectief voor die boeren hebben en een gedragen meerjarenbeleid. Ja. En dan heb ik nog een andere B. Nee, ik val even in de reden. Want boeren, ja, het zit al ook in de naam. Hè. Ja? Daar staat u voor die mensen. We moeten niet aan de leefomgeving van de boer komen, niet aan het inkomen waarschijnlijk. Maar als we bijvoorbeeld kijken naar die stikstofdiscussie, die we hier net ook hadden. Ja, die hebben we meegekregen. Dat is ook gewoon de wet, hè?
hè, die voorschrijft dat we in 2030 gehalveerd moeten zijn wat betreft stikstofdepositie. U zegt de wet... Ja, ik zeg dat niet, dat zegt Den Haag. Nou, ik hoor het u net zeggen. Wij zeggen die wet is 2035 en die laten wij fijn daar... En hoeveel moesten we dan minder hebben? Ik geloof zelfs 74%. 74, zeker. Ja. Maar kijk, als we die 2035, als het kabinet gewoon dat jaartal had vastgehouden, hadden we hier deze polariserende discussie niet eens gehad. Opeens moet het 2030 worden, alle eisen worden aangescherpt. Nou, daar krijg je een heel polariserend veld van. En de burger is daar niet mee gebaat, de boer niet, niemand niet. Maar heel kort, de oplossing. Waar moeten we het dan zoeken? Moeten we nog zachter rijden op de snelweg? Moeten we nog minder woningbouw realiseren? Nou, dat is een verkeerde aanvliegroute, want er wordt de groene stikstof uitgewisseld met grijs stikstof. Daar zijn we helemaal niet voor, integendeel zelfs. BBB is voor oplossingen. En wij hebben een initiatiefnota, een zogenaamde reparatiewet, hebben wij ingediend. En daar zitten 10 punten in. Dat hebben we overigens met jaar 21 hebben we erop gesteld. En dat is echt een handzaam beleidsvoorstel om heel snel uit die stikstofimpasse te komen. Waar wat u betreft nog jaren mee vooruitkomen. Dank u wel, mevrouw Schoolmeesters. We gaan verder met de volgende stelling. Ja, ik zoek het. Hoe een fijne bus. Hoe houd je een dorp leefbaar? Nee, niet alleen door de familie. Dat brug je dicht toch niks. En gezellig. En toegankelijk? 50 jaar ben ik hier klant. Ja, zolang we in het dorp wonen. De enige bakker wat we nog hebben, moet nou dicht. Het doet pijn om te zien dat ons schip zinkt. De bakker, de groenteboer, maar ook scholen verdwijnen steeds vaker uit het dorp. Hoe lossen we dit probleem op? Ik wens u heel veel succes. Meneer Teuns, de dame in de bus wenst u heel veel succes. In uw programma zegt u eerst het dorp, dan de stad, regio, rijk en de Europese Unie. Dat klinkt eng. Eng? Klein. Ook klein. Nou, dus, eng. In de letterlijke zin van het woord. Ja, wij denken altijd van onderop. En wat je eigenlijk ziet is dat er de afgelopen decennia heel veel vanuit Den Haag is gedacht. We moeten investeren op de plekken waar het goed gaat in Nederland. Want dan gaat het uiteindelijk ook wel goed met de rest van Nederland en profiteren die daar allemaal van mee. En eigenlijk hebben we nu de afgelopen jaren ook wel de uitwerking daarvan gezien dat het ook op heel veel plekken in Nederland niet goed gaat. Waaronder ook in Limburg, maar ook in andere delen van het land. Kijk naar Oost-Groningen. En daar moet gewoon stevig geïnvesteerd worden in de leefbaarheid. En daar zijn we denk ik allemaal wel over eens. Ja, u zegt Den Haag, daar zaten ook natuurlijk Limburgse bewindvoerders. Waarom hebben we de verkiezingen weer nodig om dit ei te laten indalen? Nou, ik denk dat nu langzaam bij alle partijen in is een dalen dat er een einde moet komen. En zeg ik het, maar zijn we niet te laat? Want we vergrijzen als een malle. We zijn niet te laat. We zijn niet te laat. En ik denk dat er op heel veel plekken in Limburg dat er heel veel mooie initiatieven zijn, waar mensen zelf ook zorg gaan organiseren. Vorige week zijn we nog op bezoek geweest in Noord-Limburg, waar mensen in een zorghuis zelf hun zorg organiseren. Alleen wat je ziet is dat de afgelopen 4, 8 jaar hier ook bij deze provincie dat soort initiatieven te afhankelijk was van de wil van het bestuur op dat moment. En wij zeggen, je moet daar structureel geld voor uitbrengen. U zat in het bestuur, als ik het goed heb. Absoluut, ja. En het waren uiteindelijk ook CDA-gedeputeerden die zo'n zorghuis of het Elisabeth Stift in Kerkrade, die daar toch financiering voor hebben gevonden. En nu zeggen we, dat moet structureel... Tegen alle winden in heeft het CDA wel iets gedaan, maar niet genoeg. Lokaal Limburg. U, meneer Fransen, zet zich natuurlijk volledig in voor een beter leefbaar Limburg. Hoe ziet u dat voor zich? Nou, dus gewoon gezamenlijk aanpassen. En daar bedoel ik mee, je zult naar de mensen moeten luisteren. Het moet van de mensen komen, die komen met initiatieven. En vervolgens komt dat bijvoorbeeld bij het gemeentebestuur. En die gaan kijken binnen een organisatie hoe je dat initiatief kunt faciliteren. En vervolgens ga je dan dat initiatief in de praktijk brengen. En dat betekent bijvoorbeeld dat je gaat kijken voor het groenbeheersplan. Dat betekent ook dat je gaat kijken voor nieuwe woningen, een nieuwe woonwijk. Kan ook betekenen dat je cultuur stimuleert. Maar het betekent ook dat je echt luistert naar de mensen. Wat wij zeggen, vooral, wij zijn er voor de mensen en niet andersom. Ja, u zegt, we gaan luisteren naar de mensen, we gaan met de gemeente praten. De mensen gaan met de gemeente praten. Wat is de rol voor de provincie in uw ogen op dit gebied? Nou, de rol van de provincie is dan eigenlijk de stap erbovenop. En dat betekent, als een goed plan eigenlijk financiering nodig heeft, je kunt dan bijvoorbeeld zeggen, nou, we maken een leefbaarheidsproject of fonds, je kunt dan maatwerk opleveren. En dan vraag je aan de provincie, een bijdrage voor een project dat van onderop gedragen wordt. Want ik ben het niet helemaal eens met mijn collega hier links van mij.
Wij zijn de partij die net van onderop naar bovenop werken. En wij controleren ook door middel van onze senator, controleren wij echte wetgeving wat gemaakt wordt in de Tweede Kamer. Terug naar die leefbaarheid. U zegt eigenlijk, dan is de provincie flappetap voor een goed initiatief. In uw programma staan een paar pagina's over uw gedeputeerde, Ad Roes, de ene na de andere pluim, want hij is zo strikt op die financiën. Waar komt dat geld vandaan? Nou, dat is net de pluim die u ook geeft aan onze deputé van Lokaal Limburg. Ik geef geen pluim, ja, het staat maar letterlijk in uw ik programma. vertaal hem dan maar zo. En, het is ook fijn om te horen, want wat is er gebeurd de afgelopen jaren? Het was zeer ondoorzichtelijk waar de financiën vandaan kwamen en hoeveel geld we hadden. Onze deputé heeft in feite gezorgd voor die transparantie. En van daaruit kunnen we straks als statenleden veel betere keuzes maken die betrekking hebben. Bijvoorbeeld op de leefbaarheid, bijvoorbeeld op de cultuur. Bijvoorbeeld Even naar de op heer aan de invulling overkant. van. Meneer Klaassen. De mensen die thuis zitten te kijken denken, waar gaat het nu over? De mensen die thuis zitten te kijken, die zeggen, ja, ik woon in een dorp en ik zou graag eigenlijk naar de stad willen. Ik zou of de kinderen zouden naar een school willen, de kinderen zouden naar een bioscoop willen. Dat kunnen ze niet, omdat het openbaar vervoer, en daar gaan wij wel over als provincie, al die kleine gebieden uit de trajecten aan het halen is. Omdat het anders te duur is. En de provincie is wel de concessiehouder en daar zou het bestuur van de nieuwe... het nieuwe bestuur van Limburg zou er veel meer bovenop moeten zitten om die infrastructuur ook in de kleine kernen boven te houden. En dan zou de PvdA nu moeten klappen. Ik begrijp die zorgen en wij ondersteunen dat. Wij als partij hebben ook bijvoorbeeld in de provincie geageerd tegen het feit dat Arriva hier in Limburg te veel verbindingen van het platteland ontnomen is. Daardoor hebben de gemeentes ondertussen streekvervoer qua bussen ingezet. Ja. Eigenlijk moest dat niet nodig zijn. Ik zeggen, want als de juiste keuzes waren gemaakt gemaakt ten aanzien van de dorpen en de leefbaarheid, dan hadden wij nu in feite niet deze discussie. Ja. En wat u zegt, dat er te weinig winkels zijn en dergelijke. Kijk, vroeger had je een dorp. Een dorp bestond uit de mensen die er echt woonden. Nu heb je woondorpen. En woondorpen, dat is de verandering van de maatschappij. Want in de maatschappij zie je nu dat mensen een keuze maken om in een dorp te gaan wonen. En vanuit dat dorp gaan ze werken. Ja, en de situatie is dus ook op de dorpen veranderd daardoor. En dat heeft ook impact op de leefbaarheid. We gaan even naar meneer Satijn wat zeggen. Ja, meneer Satijn, leefbaarheid. Hoe wil u die stimuleren, bevorderen in Limburg? Nou, ook daar heb ik goed nieuws voor onze collega's. Ook hier hebben de Staat eigenlijk al een besluit over genomen. Ook hier weer het KLC, wat we ook bij het bouwen zagen, waar ook de VVD wederom een amendement heeft ingediend om het ook voor de kleine kernen mogelijk te maken. Om u geeft zichzelf ook een plan. Ja, maar het is gewoon de realiteit. Het is gewoon gebeurd. Maar een ander punt wat hier van belang is, en dat zit niet in dat KLC, en daar willen wij ook werk van maken, is dat je wel ziet dat als je het hebt natuurlijk over leefbaarheid, maar ook over hoe mensen zich met elkaar verdragen in de omgeving, het wel belangrijk is dat je een aantal sociale punten hebt waar partijen bij elkaar komen. Dat kan een winkel zijn, dat kan een gezondheidscentrum zijn. Daar zijn we zeer grote voorstander van in dat KLC-budget, wat we willen verlengen, ook voor de komende 4 jaar, om daar bovenop een fonds te zetten wat in ieder geval gaat over dat soort aspecten. Absoluut. Want de KLC is eigenlijk bedoeld om die woningbouw te stimuleren. Dus ook dat de kleine kernen, de dorpjes, dat ook naar genoegen kunnen doen. Maar er is meer nodig. Maar vindt u dan dat in ieder dorpje, kleine kern, 1 voorziening op zijn minst moet zijn waar mensen elkaar kunnen ontmoeten? Ja, en dat willen we graag dat is er behoorlijk wat werk aan de winkel, hè? Dat hoef ik u niet uit te leggen. Nee, precies, maar dat willen we ook weer graag een afstemming doen met de gemeente. Ook hier geldt weer, provincie, ken je rol. Hè? Want we moeten ook hier weer niet de wethouders die enorm hun best doen om een aantal centra waar de heer Teuns over heeft ook mogelijk te maken, dat wij die weer voor de voeten gaan lopen. Dus we willen het samen met de gemeente doen en daar zeker niet gaan bepalen, wederom, wat voor die gemeente zogenaamd goed zou zijn. Ja, je ziet dus ook tot er vanuit de gemeentes maatwerk wordt geleverd. Hè? Ja. Pak je bijvoorbeeld in Bocholt, hè, dan zie je dus nu in feite de leefbaarheid door middel van nieuwe bestrating, nieuw water en dergelijke. Hè. Je ziet dus dat dorp helemaal opbloeien. Maar wat we niet dienen te vergeten is het volgende. Oh. We hebben het nu wel over de dorpen, maar de steden zijn er ook heel belangrijk. Want ondertussen onze steden groeien. En in de steden krijgen we ook buitenwijken in feite. En daar moeten we ook zorgen dat de leefbaarheid in stand wordt gehouden. En bedoelt u met leefbaarheid ook veiligheid? Veiligheid is er natuurlijk ook een onderdeel van. Hè? En je ziet dus op het platteland steeds meer, helaas, ondermijning die plaatsvindt. Hè? Laten we eerlijk zijn, ik denk hoe we hier gezamenlijk staan, zijn we daar
gezamenlijk een tegenstander van. We willen dus juist dat het platteland op een hele prettige manier zich ontwikkelt en zo min mogelijk ondermijning of verkeerde daar zijn we het helemaal met elkaar eens, meneer Frans. Maar waar ik dan wel, u zegt uiteindelijk, u deelt een pluim uit aan uw eigen gedeputeerde. Die gaat er ook prat op, dat hij een nee-nee-sticker op de deur heeft. Maar ik schrik er dan wel van dat we uiteindelijk nu de houding, het woord viel net de flappetap. We moeten volgens mij nu als overheid vooral niet uitstralen van ja, de flappetap is leeg. Het is überhaupt geen flappetap. Maar je kunt wel, als provincie, kun je vaak net dat laatste zetje geven voor initiatieven die van onderop komen, waar gemeentes heel hard aan de slag gaan. Daar ga ik heel achter meneer Teun staan, want de twee dames die natuurlijk op in beeld... De twee dames die we natuurlijk in beeld zagen, in de wensbus, ja, daar pakt ook de provincie net even dat stukje onrendabel pakt op. Dus ik ben het in dit geval met de heer Teuns eens. We moeten goed kijken wat onze rol is. Niet de regie overnemen van de gemeente, maar wel daar ondersteunen waar het nodig is. Meneer Frans. Ja, ik ondersteun dat. Hè. De regie nemen daar wat nodig is. En even de reactie. Kijk, in het verleden, onder een CDA-deputé, werd gesproken over een flappetap. Nu in feite is alles veel meer doorzichtig. En als gisteren was het cultuurdebat. Nou, ik kan u precies zeggen, er is 29 miljoen op dit moment. Dat halen we uit de cijfers voor cultuur. En wij ondersteunen ook als lokaal Limburg bijvoorbeeld de fanfare, want dat is ook leefbaarheid. Ja. De harmonie, noem maar op. Het is goed om te horen dat u die verkiezings... Dat betekent in feite dat de standpunten van onze partij overneemt. Dus prima. Meneer Klaas, u was gisteren niet bij dat cultuurdebat. Nee, ik was niet bij het cultuurdebat. Ja, we kunnen niet overal zeggen, ik ben niet Jezus. Nee, maar... Nee. En choose your battles. Want ons verhaal zou zijn, investeer dan ook in onze Limburgse cultuur. Dat was afgelopen week ook in het nieuws. We investeren in cultuur. Maar er gaat ook heel veel geld naar cultuur waarin de breedte zin Limburg niks aan heeft. En dat zou ons voorstel zijn, dan als je dan investeert in cultuur, doe het dan in de onderwerpen die u zegt, die wij in het verkiezingsprogramma hebben staan. En dat draagt bij aan die verbintenis ook in die kleine kernen. Nou, ja, laten we elkaar toch ook in de politiek... Ja, maar laten we elkaar toch ook een beetje in de politiek heen laten. Ik heb niet zoveel behoefte aan discussies over bestuurders die zich niet kunnen verdedigen. Laat ik er ook heel duidelijk zijn. Laten we vooruit met elkaar kijken wat we met elkaar willen doen. En volgens mij kunnen we elkaar op een aantal thema's heel goed vinden. Maar laten we de beoordeling van vorige bestuurders niet onderdeel zijn van deze verkiezingen. Nou, oké, dat is natuurlijk helder. Alleen, ik denk wel, je moet de realiteit even benoemen. En de realiteit, daar houden wij in feite van. En als je dat niet durft te benoemen, nou, dan vergeet je in onze optiek iets. Vandaar dat wij ook van mening zijn, als je van beneden naar boven met de mensen probeert de oplossing te creëren gezamenlijk, vanuit het lokaal gedachtegoed van beneden naar boven, dan kun je heel veel bereiken voor de inwoners van Limburg. En met alle lokale partijen in Limburg, want we zijn flink gegroeid, met de Arnhem-Sloten partijen zullen wij zorgen voor meer oplossingen en maatwerk in de gemeentes in Limburg. Maar dan en die gefaciliteerd door middelen die wij hier nu inzichtelijk hebben vanuit de provincie. Ja, ik hoor dan toch weer lokaal, en dat zijn echte gemeenten. Nogmaals, die ondersteunen we. En daar praten we veelvuldig mee. Laten we nou niet die rol van de gemeentes gaan overnemen, want dat is onze rol gewoon niet. Nou, dat zeg ik ook niet. Hè? Dat zeg ik ook niet. Hè? Maar het dient wel. Het initiatief komt van de mensen, van de gemeente. Zeker. En wij zijn in feite daar de laag boven, zeg maar. Als er goede initiatieven zijn, dat hadden we al dan gezegd, kunnen wij daar hulp bieden. Duidelijk. Helder verhaal. Dank, heren, voor het debat en voor de discussie. We gaan naar collega Jos van den Broek. Ja, Jos, je hebt ook dit debat weer gevolgd. Ik vond dat ze het opvallend eens waren, toch eigenlijk wel? Ja, ik vond het best mild. Meneer Fransen die was nog langdurig aan het woord. Had een goed pleidooi voor de platteland, voor de kleine kernen. Ja, hij noemde het woord woondorpen, vond ik een mooi woord. Ja, het CDA heeft dus iets dorp eerst boven de stad, vond ik wel opvallend. De VVD zei eigenlijk, ja, weet je, we moeten de regierol niet overnemen. Laat het van de gemeente zelf komen. Ja, en de PVV zegt eigenlijk van, ja, we moeten daar veel meer bovenop zitten. Arriva, dus het grootste geld van de provincie Limburg gaat naar openbaar vervoer en provinciale wegen. Bijna de helft van het geld. We moeten daar bovenop zitten om die leefbaarheid in die kleine kernen te houden. Dat is en blijft natuurlijk een balans. Want als de school dichtgaat, dan zijn er te weinig kinderen. Als de kroeg dichtgaat, als de winkels dichtgaan, als niemand meer een boterham verdient, ja, dan trekken de mensen weg. En dan wordt het inderdaad woondorpen, sleep cities. En dat is eigenlijk een ontwikkeling die je bijna niet kunt tegenhouden. En waar je wel tegen wil vechten, want je wilt dat voorkomen. Dankjewel, Jos. Leefbaarheid, belangrijk thema bij de komende Provinciale Statenverkiezingen. We gaan naar de volgende stelling. Wordt het dit of wordt het dit? Vluchtelingen met open armen ontvangen
Door onze vergrijzing kunnen we tegenwoordig wel wat extra handjes gebruiken. Een taalbarrière is er toch wel, want ze worden echt wel eens een keer aangesproken. Maar inmiddels is er al veel meer begrip voor door onze gasten. Dus in plaats van statushouders en vluchtelingen buiten te sluiten, kunnen we elkaar helpen waar nodig. Als je ziet hoe snel het kan gaan met integratie, als daar de goede aandacht op zit. Want samen maken we de maatschappij een stuk leuker. Ja, de toestroom was al groot, werd door de oorlog in Oekraïne natuurlijk nog vele malen groter. Veel burgemeesters zaten afgelopen jaar met de handen in het haar op zoek naar geschikte opvanglocaties voor vluchtelingen. Meneer Kunstelaars, PvdA, een enorme toestroom. Denk aan Ter Apel, daar zagen we de problemen. Maar ook hier in Limburg, die zoektocht. Die toestroom neemt toe, is al bekend. Hoe wil u dat oplossen? Nou ja, we zien in Limburg sowieso al een enorme migratiestroom al de hele tijd. Met name ook vanwege arbeidsmigratie naar ons toe komen. Ik werk zelf in Venlo en daar worden alleen al jaarlijks 30.000 arbeidsmigranten ingeschreven om hier te komen werken. Dat is een veelvoud dan het aantal oorlogsvluchtelingen die we nu opvangen. Dus we hebben een enorm vraagstuk voor ons. En ja, goed, snel bouwen, dat kan. Ik was afgelopen week bij een producent van dit soort woningen en hij zegt, ik heb 10 units klaarstaan. Als de vergunningen worden verleend, dan kunnen we woningbouw realiseren. Maar dan moet er wel tempo gemaakt worden bij de overheid. Van die containers bedoelt u dan? Nee, dat is, onze huidige gouverneur heeft het nieuwste prototype geopend bij Cafra Housing. En dat is volgens de modernste standaarden hele goede kwaliteit. Roemerproof wordt dat dan genoemd. Ja, daar staan 10 van die grote, goed gefaciliteerde torens klaar, zodat die mensen een goed huis hebben. En met name dat ze dus niet in de woonwijken komen te zitten, waar ze met veel mensen toch de plekken ook bezet houden van de mensen die gewoon op zoek zijn naar een gewone starterswoning. Dus we winnen alleen maar als we aan de ene kant die mensen een goede woning faciliteren en aan de andere kant onze eigen Limburgers ook die plek op de woningmarkt gunnen. Ja, dat kan allemaal, maar dan moeten wij als overheid wel tempo maken. Meneer Sartijn? Als het gaat over deze arbeidsmigranten zijn we het daarmee eens. We vinden ook wel dat de werkgevers aangesproken mogen worden op de verplichting om toch te zorgen voor goede huisvesting. Dus op dat punt zijn we het met elkaar eens. Ik zou wel de heer Kunstelaars willen adviseren niet te vaak het woord roemer te noemen, want daar wordt de heer Gregorio alleen maar blijer van, denk ik. Dus wat dat betreft eens op het standpunt. Maar wel de werkgever ook aanspreken op zijn verantwoordelijkheid om ervoor te zorgen dat de werknemers die aantrekken, in dit geval arbeidsmigranten, mensen uit de EU, fatsoenlijk gehuisvest worden. Ja, het kabinet wil dat ook strafbaar stellen. Misstanden rondom arbeidsmigranten die we natuurlijk in Limburg ook regelmatig hebben gezien. Mevrouw Jenniskens, wat is wat u betreft het gouden ei om de enorme toestroom, ook van vluchtelingen, niet alleen van de arbeidsmigranten, aan te pakken, om dat aan te kunnen? Nou ja, voor D66, we benaderen het nu alleen maar als een probleem. Maar Limburg heeft mensen nodig. De zorg schreeuwt om mensen, de bouw schreeuwt om mensen. Alle vraagstukken die wij hebben, vragen om mensen die samen met ons werken aan Limburg. Dus behalve dat het een probleem is, moet het gewoon goed regelen. Als je hier de A2 afrijdt, langzaam, staat daar een groot bord. De Limburgers heet u welkom. En daar begint het volgens mij wel helemaal mee. Enerzijds vanuit medemenselijkheid, dat mensen die op de vlucht zijn voor oorlog en geweld in Limburg een thuis kunnen vinden. En anderzijds gewoon omdat het Limburg ook wat brengt. Want we hebben mensen nodig en we moeten alle dingen inderdaad heel goed regelen. Maar de gedachte dat Limburg zonder mensen nog vooruit komt is echt een illusie. Dus wat D66 betreft, welkom in Limburg. Meneer Driessen, welkom in Limburg. Je welkom voelen in Limburg. Daar bent u het mee eens, las ik in uw programma. Maar ik kan me voorstellen dat een aantal opmerkingen van mevrouw Jenniskens niet strookt met uw ideeën. Ja, ik heb nieuws voor D66. Want inderdaad, zonder mensen draait de provincie niet. Maar in Limburg wonen gewoon 1,1 miljoen mensen. Dus dat scheelt. Zijn er genoeg eigenlijk? Dat zijn er genoeg. We hebben hele mooie landschappen. We zien ook dat we de asielinstroom totaal niet aankunnen. Maar dat is niet ons beleid. Dus ik wil ons eerder focussen op die arbeidsmigratie. Daar zijn wij ook heel oplettend op, maar er is vraag. Dat komt deels door... Maar we hadden toch genoeg mensen? Kom ik op. Dat komt deels door... En dat wilde ik net zeggen, dat komt deels door de soort bedrijven die we zich hier laten vestigen. Dat is veel logistiek, wordt er in Limburg bijgebouwd. Die kunnen met die hele kleine marges bijna niet draaien op Nederlandse arbeidskrachten. Maar wat doen die? Ze buiten allemaal buitenlandse arbeidskrachten uit. Via schimmige constructies worden mensen uit Oost-Europa gehaald die voor minder dan een minimumloon daar gaan werken, omdat al die bedrijven een constructie maken met hoe ze wonen. Maar daarvan zeggen uw 3 collega's, dat moeten we dus niet meer willen. Hoe ziet u dat voor zich?
Nou, wat we hebben aan bedrijven, wij zijn sowieso al tegen al die dozen die hiernaast, al die snelwegen liggen. Dat is het begin van het probleem. De andere zaken zijn een symptoom van het probleem. Het begin van het probleem is het soort arbeid dat we hier naartoe trekken. En wij pleiten overal, in bijna elk debat alweer voor. We willen hoogstaande kwalitatieve arbeid, waar gewoon Nederlanders, Limburgers kunnen werken en waar ze een fatsoenlijke boterham kunnen verdienen. En al dat soort bedrijven dragen daar niet aan bij en zijn ook eens lelijk voor onze samenleving. Maar dan hebben we geen arbeidsmigranten meer nodig, denkt u? Precies. Op den duur. Alleen nu natuurlijk nog wel, want dat werk willen en kunnen wij niet doen. Nou, die arbeidsmigranten zitten daar ook al allemaal. We hebben ook, we hebben ook in ons programma staan bijvoorbeeld dat bewoning van bijvoorbeeld vakantieparken mogelijk moet zijn om die bedrijven in de acute knel te helpen. Want die mensen moeten wel gehuisvest worden. Maar de huizen die we hier bouwen zouden eerst voor Limburgs moeten zijn, want we hebben al een woningprobleem. Meneer Kunstelaars. Ja, ik denk dat als je je focust op de problemen die we hier kunnen oplossen, laat ik het zo zeggen. We hebben volgens mij al 12 jaar of langer een VVD-gedeputeerde op economische zaken zitten. Die hebben heel veel bedrijven hier naartoe gelokt en gehaald. En dat is heel erg mooi voor Limburg, zou je denken. Maar een groot deel van de arbeidskrachten die daar werken zijn toch helaas de arbeidskrachten van buiten. En de winsten lijken te gaan naar bedrijven die niet per se hier in Limburg gevestigd zijn. Dus dat moeten we gaan omdraaien. We moeten zorgen dat die mensen welkom zijn om hier zich te vestigen in Limburg. Maar juist daar gaan bijdragen waar wij het heel hard nodig hebben. Met een vergrijzende samenleving in de zorg. Met een steeds moeilijker probleem dat we zien bijvoorbeeld in de bouw. Op die plekken wel. Maar niet nog meer logistieke centra die de heer Satijn vol enthousiasme iedere keer opent met een grote schaar. Dat is wat we moeten terugdringen de komende periode. En ik hoop dat de heer Satijn dat ook langzamerhand begint in te zien. Meneer Satijn. Ik heb de waarheid... Klopt dat van die schaar? Ja, dat was gisteren. Dat was de eerste. Okay. Dus, maar niet de laatste als er nu ligt. Nou, wat we zien is dat we hebben een vestiging van Ebusco geopend in een bestaand pand. En dat is gewoon een innovatief bedrijf. Waar gewoon een aantal mensen die op zoek waren naar een vakspecialistische opleiding op het gebied van techniek, waar we volgens mij heel veel vraag naar hebben, te werk gesteld worden. Dus alleen maar conform, zou ik zeggen, datgene wat we hier graag willen als provincie. Dus die sneer vond ik niet helemaal fair, als ik het zo mag zeggen. Maar waar we ook eerlijk over moeten zijn, is dit is een ontwikkeling die een aantal jaar heeft plaatsgevonden. Ik ben zelf wethouder geweest in Venlo, daar weet de heer Kunstelaars ook al eens van. Partij van de Arbeid was met ons een grote voorstander om toen die grote logistieke centra op te richten om ervoor te zorgen dat mensen een baan kregen. Want toen was er heel veel behoefte aan banen. Alleen als we nu kijken, en we zijn het overigens helemaal eens met het beleid wat op dit moment de Provinciale Staten wordt gevoerd, zie je dat de ruimte in Limburg enorm schaars aan het worden is. En dat we echt met elkaar willen afwegen, en de heer Kunstelaars weet beter dan dat, want daar hebben we het over gehad, dat we echt willen toewerken naar bedrijven waar ook behoefte aan is. Als een toegevoegde waarde aan de Limburgse economie, maar ook waar we mensen te werk kunnen stellen, waar we in de toekomst ook iets aan hebben. Dus dat we en de juiste mensen gaan opleiden en de juiste economie voor Limburg. Want uiteindelijk zijn dit ook de mensen die gelukkig worden omdat ze een baan hebben. Mevrouw Jenneskes. Ik hoor de VVD een hele mooie duiding geven van het probleem. Maar wat ik een beetje mis, is de echte keuze. Want Limburg staat voor fundamentele keuzes. Dat gaat meer dan over de schutterij, pils en de vlaai. Dat gaat erom, hoe richten we dat Limburg van de toekomst in? En u benoemt bijvoorbeeld net het onderwijs en het opleiden voor de banen die nodig zijn. De afgelopen 4 jaar heb ik hier continu me de blaren op de tong gepraat om te investeren in het onderwijs, van jong tot oud, in techniekonderwijs. Vond ik de VVD continu recht tegenover me met moties wegstemmend. Dus mijn vraag zou bijna zijn, u benoemt nu wel allerlei dingen, maar welke keuze maakt u dan nu echt? Want u zegt eigenlijk, we doen maar gewoon alles en ik kijk nog even. Nee, helemaal niet. We hebben een hele duidelijke keuze gemaakt als VVD, ook om bijvoorbeeld te investeren in de campussen, waar heel veel kennis bij elkaar komt, waar heel veel bedrijfsleven bij elkaar komt, waar heel veel vinden we elkaar onderwijs helemaal bij elkaar komt, waar u toch wat moeilijk over deed, hoor, als ik eerlijk ben in alle discussies. Omdat we kritisch zijn op de manier waarop we dat financieren. Ja, precies. Ja. Dat is ook zo, maar u was er toch wel wat kritisch op. Wij kiezen ook voor techniekonderwijs. We hebben ook het Techniekpact ondersteund. De Techniekcoalitie hebben ondersteund. Techniekpact heeft u ondersteund nadat uw partij dat wegstemde. Kijk, het zijn gewoon fundamentele... Het gaat toch om wat ik daarvan vind? Ja, weet ik, maar als lijst... Goed, u stelt me de vraag, krijg je een antwoord. Ja, maar het is niet zo dat als u hier in een blauw pak staat en u bent een gedeputeerde en u staat hier in een witte blouse, dan bent u iemand anders. Dat is niet zo. U bent van de VVD. U heeft hier de afgelopen jaren beleid gevoerd, keuzes gemaakt. En als u nu vraagt naar die keuzes, zegt u, ja nee, als lijsttrekker zie ik dat anders. De Limburgers zien dezelfde Stefan Satijn. Ja, en de Stefan Satijn die staat voor een bijdrage aan techniekonderwijs. Die staat voor een stevig mbo. Die staat voor een goed ontwikkeld hbo. En campussen die bedrijfsleven
En onderwijs. Meneer Kunstelaars, we gaan naar meneer Kunstelaars. De vraag die hier nu op tafel ligt is natuurlijk... we halen enorm veel bedrijvigheid deze kant uit. De winsten gaan naar het bedrijfsleven en de lasten gaan naar de samenleving. En hoe zorg je ervoor dat die lasten worden opgepakt? Hoe zorgen we ervoor dat bijvoorbeeld het geld wat de Partij van de Arbeid vrijmaakte... om mensen te laten integreren, om de taal te laten spreken in dit land... dat we dat de komende periode vasthouden. Dat we ervoor zorgen dat in die wijken geïnvesteerd wordt... dat de leefbaarheid voor de Limburgers die er al wonen... dat die intact blijft. Als we dat gaan doen, dan kunnen we kijken naar bedrijvigheid. Maar alleen onder die voorwaarden dat het voor de gewone Limburger... ook nog leefbaar blijft in zijn eigen wijk. Ik ben benieuwd naar wat meneer Driessen daarvan vindt. Ja, die leefbaarheid, en daar heeft de heer Kunstelaars van de Partij van de Arbeid wel een punt. Die leefbaarheid en zelfs de baten van die bedrijven... gaan vaak niet eens naar het bedrijfsleven in Nederland... maar vaak nog eens een keer naar het bedrijfsleven in het buitenland. Omdat het grote bedrijven zijn die... A, hier weinig belasting betalen en B, ook eens een keer ergens anders gevestigd zijn vaak. Dus dat is al het probleem. En ik denk dat we daar echt tot de kern van het probleem komen. Waar ook de VVD aan mee heeft gewerkt, al die logistieke centra hier neerzetten. Die logistieke centra trekken vervolgens weer al die arbeidsmigranten aan. En nu zitten wij met het probleem opgezaald dat wij kunnen zorgen dat ze fatsoenlijk huisvest worden. Want iedereen vindt het schrijnend als met die arbeidsmigranten 3 keer in een weekend de politie moet uitrukken na zo'n vakantiepark waar ook mensen aan het recreëren zijn. Natuurlijk vindt iedereen dat vervelend, maar dat is wel een probleem wat in eerste instantie gecreëerd is door al die logistieke centra. Afrondend, meneer Sartijn, want hier wordt Het is aangevallen. natuurlijk enorm onzinnig wat hier beweerd wordt. Ik neem afstand van het feit dat hier gewoon een groep als crimineel wordt weggezet. Want ik ken een hele hoop arbeidsmigranten die in dit soort logistieke centra werken. Benoemde overlast, wat ook zo is. Die gewoon fatsoenlijk opgeleid zijn in een ander EU-land. En gewoon hier het werk komen doen. Wat gewoon essentieel is, ook voor onze economie. Deze mensen blijven hier, die wonen hier, die besteden hun inkomen hier. Die geven dat uit. En andere bedrijven zoals cafés, horeca, hotels, bioscopen hebben er ook profijt van. Dus het is gewoon een systeem wat in onze ogen goed werkt. Daarmee is de Limburgse economie versterkt. Wordt geld uitgegeven. En er zijn een hele hoop ondernemers. En dus ook een hele hoop werknemers blij mee. Nou, allerlaatste 10 seconden voor mevrouw Jennisvins. Heel kort. Forum schrijft in haar verkiezingsprogramma dat we AZC's gaan sluiten. Die en gaan dat nog niks zijn tegen Forum zeggen, dan moet hij ook weer reageren. Nee, maar dan toch heel even, dat zijn mensen die zijn gevlucht voor oorlog en geweld in Oekraïne. Niet eens soms van heel ver weg. En wat dat betreft denk ik, we verdraaien de stelling helemaal. Maar dat zijn wel de fundamentele keuzes waar de Limburger ook voor staat op 15 maart. En dat gaan we volgende week doen. Dank, heren en dames, voor dit laatste debat. De minuut van Jos. En we roepen collega Jos van der Broek er weer bij, politiek duider van L1. Jos, het laatste debat. Je hebt meegekeken, überhaupt dit laatste debat en alle debatten. Wat vond je? Alle debatten bij elkaar, ja. Mensen hebben zich goed verkocht. Mensen hebben zich goed gepositioneerd. We hebben krachtige statements gelaten. Ik heb 20 lijsttrekkers van tevoren geïnterviewd. Dat was een hell of a job. Ze hebben allemaal punten waarvan ik denk, hé, daar zitten we in. En er zijn allemaal punten waarvan ik denk, hé, toch maar niet. Dus het is heel lastig. Volgende week woensdag mag iedereen naar het stembus. En ik moet eerlijk zeggen, ik weet het zelf ook nog niet. Maar ik wens iedereen heel veel wijsheid toe. Ga vooral stemmen. Ga vooral stemmen. Dankjewel, Jos. Dankjewel, aanwezigen, publiek uiteraard. Alle lijsttrekkers en alle mensen die hier gedebatteerd hebben vanavond. Tot zover dit grote lijsttrekkersdebat vanuit het provinciehuis in Maastricht. Nog een paar dagen en dan mag u naar de stembus. 15 maart natuurlijk woensdag. U volgt die Provinciale Statenverkiezingen de hele dag via alle kanalen van L1. Ja, en 's avonds, woensdagavond vanaf 9 uur op L1 Televisie, uitslagenavond. Ook zeker kijken. Kijken dus naar Limburg Stemt. Fijne avond. Haaien.